Freedom to me means self-determination. It's the ability to choose. And I think that that's what we all should have a right to, and that's what we're all fighting for. Public debate is vital in a democratic society because if the public doesn't take part, then the politicians take over and decide everything for themselves. And a place like the Bali is important because that's where the public gets to say what they think and shape their opinions and listen to debate. It's incredibly important that people continue to speak out in this way. Acknowledge the limitations and taking responsibility for questioning the limitations. With knowledge comes a certain beauty. We are then in a position to take action on that. Particularly in this very noisy, fast culture, what documentary does, I think, is to take time to make meaning. Documentaire films en kunst in het algemeen is soms een plek waar de mening en waar de positie belangeloos is. Je mag er gewoon zijn, je mag leren en de Bali is zo'n plek. Hartelijk welkom, dames en heren. Mijn naam is Peter van der Geer, debat.nl. Ik ben de gespreksleider vanavond, maar u bent veel belangrijker. Want dit is de derde in een serie van politie, OM en de Bali samen georganiseerd over de toekomst van opsporing en vervolging. En in het kader van het thema vanavond is het natuurlijk belangrijk om te benadrukken. Big data is watching over you. Dat als u hier spreekt, bent u sowieso in beeld voor de mensen thuis. Dat is misschien geruststellend, want misschien dat u ook wel zegt, nou, ik heb wat te vertellen. Belangrijk aan deze serie is dat niet zozeer de experts het woord voeren. Dat we eens even luisteren wat mensen die altijd al iets vinden daarover te zeggen hebben. Maar dat we vooral luisteren misschien naar mensen die zeggen, ja, ik ben wel nieuwsgierig, maar hoe zit ik er nou eigenlijk als burger, als inwoner, als Amsterdammer of van buiten, daarin. Mag ik even weten, wie zegt vanavond, ik voel me echt geen expert? Oké, ja, dat gaat goed. Jullie wel? Studenten. Nee, ook geen expert, toch? Nee, daar kom ik vanzelf bij langs. Gaat helemaal goed komen. Een avond waar ik zo dadelijk nog iets meer over ga vertellen, maar misschien is het wel interessant om even te horen van een hoofdofficier van justitie, Fred Westerbeke, waarom eigenlijk dit thema en waarom misschien ook wel nu? Fred, mag ik je kort even de vloer geven? Dankjewel. Ik trap graag af. En voor u staat een crime fighter van het zuiverste water. Ik ben in 1980 als jonge politieman begonnen. En werk nu als hoofdofficier van het landelijk parket. En heb eigenlijk in al die tijd gewerkt aan veiligheid in Nederland. En toch hecht ik heel veel waarde aan dit debat. Dat mag wel blijken uit het feit dat ik hier als rechtgeaard 010er vandaag aanwezig ben. Op het moment dat ik in de Kuip zou kunnen zitten om Feyenoord te zien winnen van Ajax. En ik zit hier onder de rook van het Leidseplein. Kortom, ik ben toch hier vanavond omdat ik het belangrijk vind. En waarom vind ik dat belangrijk? Nou, omdat ik als officier van justitie lid van de rechterlijke macht ben. En een lid van de rechterlijke macht hecht heel veel waarde aan rechtsstaatelijkheid. Aan het juiste karakter en de juiste manier van werken voor politie en justitie. Met eerbiediging van grondrechten. En dan gaat het om de onschuldpresumptie. Dan gaat het om begrippen als proportionaliteit en subsidiariteit. Ik hoop dat ze vanavond allemaal aan de orde komen. En nodig is dat we een stevig debat voeren over wat er kan en wat er mag. En hoe dat gevoeld wordt door burgers, door iedereen. Wat kan en mag opsporing en vervolging? Wat mogen ze met big data? De Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid zegt daarover een paar hele mooie dingen in een rapport Big Data in een vrije en veilige samenleving. Ik pak er een paar uit. En een belangrijke is dat ze zeggen dat er goede regels nodig zijn voor toelaatbare foutmarges bij profilering. Dat is een belangrijke. Handhaving van het verbod op geautomatiseerde besluitvorming is een belangrijk onderwerp rond dit thema. Een grotere transparantie over het gebruik van big data analyses. Dus daar moeten we transparant over zijn. En we moeten de mogelijkheden verbeteren om wetgeving en beleid omtrent big data toepassingen ook juridisch te laten toetsen. Belangrijke elementen uit dat rapport. Wat daar wel heel erg belangrijk bij is, vind ik, is dat we ook een goed beeld hebben over waar we het over hebben. Want ik merk dat er ook heel veel verkeerde beelden over bestaan. Heel actueel is misschien wel een verwijzing ook afgelopen week nog naar de Verleiders en het programma hashtag niks te verbergen.
U heeft daar misschien wat van over op gezien bij De Wereld Draait Door. Omdat daar ook voorbeelden worden gebruikt die niet kloppen. Dus daarom zeg ik, het is belangrijk om goed te weten waar we het nou eigenlijk echt over hebben. Zelfdenkende systemen. Want dan doen we er beelden op van predictive policing. Met voorspelde criminaliteit en proactief oppakken. Zijn dat dan thema's die opkomen? Of autonome systemen die zouden dicteren wat politie moet doen? Angst die misschien wel ook een beetje opgeroepen wordt door films als Enemy of State. Of Minority Report. U kent de films misschien wel. Ik denk dat het belangrijk is, nogmaals, dat wij goed kijken wat er echt gebeurt. En toch moeten we ook niet de ogen sluiten en zeggen dat het allemaal niet waar is. Want ook niet zo heel ver van ons vandaan. Het is wel ver, maar toch op deze wereld gebeurt het. In China, waar gesproken wordt met voorbeelden als sociale kredietsystemen, waar gekeken wordt naar betrouwbaarheid en eerlijkheid van mensen. En dat is echt wel aan de orde. Of discussies over predictive identification, zoals dat in Chicago plaatsvindt. U heeft daar op de televisie volgens mij ook wat over kunnen zien. Gaat het hier dan allemaal goed en is dat alleen maar ver weg? Nou, daar gaat het denk ik vandaag over. Maar ik vind het wel belangrijk om misschien toch ook een paar voorbeelden, en dan ga ik wel naar een afsluiting voor deze aftrap, voor zaken die waar het gebruikt wordt, waarvan ik denk dat kan ook heel erg goed. Want er is diversiteit in de toepassingen en de toepassingsmogelijkheden en de diverse technologieën. Het gaat niet alleen over predictive policing, maar het gaat ook over sortering en ordening en visualisatie van grote hoeveelheden data. En die zijn soms heel belangrijk. Ik wilde twee voorbeelden uitpakken uit mijn eigen praktijk. Wij waren bezig als landenpakket met een groot onderzoek, waarbij wij ons grote zorgen maakten omdat er een groep criminelen bezig was met het voorbereiden van liquidaties. Die zaak is ook wel in het nieuws geweest. En een van de verdachten raakten wij op enig moment kwijt, terwijl we bang waren dat hij op weg was wat te gaan doen. In dat onderzoek hadden we de beschikking over big data. We hadden de beschikking over alle telefoongegevens uit andere liquidatieonderzoeken. Op het moment dat het onderzoeksteam de persoon waar het om ging kwijtraakte, konden ze in die grote big data bak het telefoonnummer wat hij op dat moment bij zich had en wat hij vaker bij zich had, konden ze kijken of die in de periode van de maand daarvoor, of die in die buurt ergens anders vaker geweest was. En dat bleek. Drie straten verder konden ze uit telefoongegevens van palen vanuit andere onderzoeken vaststellen dat die waarschijnlijk wel eens op een bepaalde plek zou kunnen zijn. Drie straten nogmaals verwijderd van waar wij hem kwijt waren geraakt. En we vonden hem daar. En we hebben daar de grootste vondst aan vuurwapens gedaan in de afgelopen 2 jaar. Dat is een toepassing van big data. Met informatie die we ter beschikking hebben ook uit andere strafrechtelijke onderzoeken, die je gebruikt in een ander strafrechtelijk onderzoek. Een ander voorbeeld wat ik wil gebruiken, ik heb vandaag met een grote groep nabestaanden van MH17 om tafel gezeten. In dat onderzoek gaat het om zo'n ontiegelijke hoeveelheid gegevens die wij verzameld hebben van het internet. En die moeten we visualiseren, daar moeten we ordeningen in aanbrengen, daar moeten we in zoeken wat daarin belangrijk is. En dat moeten we in ons proces verbaal krijgen. Als we daar geen goede systemen voor kunnen gebruiken, geen goede toepassingen in kunnen gebruiken, dan is het ook in dat onderzoek bijna niet te doen. Het gaat even om maar een begrip te krijgen om enkele miljarden internetpagina's die zich in dat dossier bevinden. Kunt u zich voorstellen wat het is als je daar geen moderne technologie kan toepassen. Ik denk in ieder geval belangrijk om deze dingen te benoemen. Ik ga naar een afsluiting die wat mij betreft ook belangrijk is voor het vervolg. En dat is dat het wat mij betreft in al dit soort van toepassingen en zaken elke keer gaat om de vraag welke grondrechten willen we nu beschermen. En daar zit spanning op. Want we hebben aan de ene kant te maken met de grondrechten van mensen die we willen beschermen. Ik heb er al een paar genoemd. Het gaat om antidiscriminatie, het gaat om de onschuldpresumptie, het gaat om bescherming van privacy. Maar aan de andere kant hebben we ook met grondrechten te maken van slachtoffers of potentiële slachtoffers. En dan gaat het om de eerbiediging van de persoonlijke levenssfeer en de onaantastbaarheid van het lichaam. Het Europese Hof van de Rechten van de Mens heeft ooit vastgesteld dat als er sprake is van inbreuk op dat soort grondrechten, dat wij de plicht hebben, de dure plicht hebben, om alles te doen om zo'n zaak op te lossen. Die druk zit er dus op. En aan de andere kant kan dat strijden met andere grondrechten. En in dat spanningsveld moeten wij een goed evenwicht zien te vinden, waarbij we tegemoetkomen aan wat slachtoffers willen, wat we als samenleving misschien ook wel willen, veiligheid. En dat kan ten koste gaan van
ook andere grondrechten, inbreuken daarop of risico's daarop. Nou, ik zou het mooi vinden om daarnaar te luisteren vanavond en te horen van u hoe u in dat debat zit. Dank u wel. Ja, dank u wel. Applaus. Ja. We moeten er alles voor over hebben. Tegelijk zijn er beperkingen. Nou, we hebben deze avond een beetje opgebouwd in een aantal rondes. En misschien is het goed om even te tonen op het scherm wat de drie rondes zijn. Zodat u een beetje een idee hebt van nou, hoe gaan we nou geleidelijk onze kennis zeg maar, wat vergroten op dit vlak. En tegelijkertijd de afwegingen die erbij horen ook met elkaar bespreken. Mooi dat er big data en artificial intelligence is. En de eerste vraag en ook een inleiding en ook een casus gaat over de kwestie van ja, helpt dat nou echt? Het lijkt alsof het helpt. We hebben een paar voorbeelden gehoord. Er zijn allerlei voorbeelden daarvan. De tweede ronde is, nog even terug. Er zijn mensen die zeggen, ja, maar Big Brother is watching you. Klopt die gedachte? Is het zo dat we ons echt zorgen over moeten maken? Of zeggen misschien ook jullie wel, zitten een heleboel jonge mensen vanavond zeggen, nou ja, joh, ik weet dat ik nu ook gefilmd word. Als ik buiten loop ook, ik maak me niet zo heel veel zorgen daarover. Of toch wel? En de derde is, als je je dan zorgen maakt en als je vindt dat bepaalde grondrechten echt beschermd moeten worden, welke waarborgen zijn er dan nodig om dat echt te doen? Niet alles is mogelijk, niet alles kan. Maar hoe gaan we dat goed organiseren? Daar heeft de WER een paar uitspraken over gedaan, maar misschien heeft u ook ideeën. Dus langs deze weg gaan we de avond doen. Eerst maar eens even kijken, we hebben het eigenlijk over als het gaat om big data en artificial intelligence in de strijd tegen criminaliteit. Vervolgens, wat doet dat met ons, de risico's eigenlijk? En hoe kunnen we die risico's in zekere zin inperken? Kansen, risico's en risico's inperken. We gaan naar de eerste spreker. En dat is iemand die leidt dagelijks een unit, een intelligence unit met 500 mensen. En zit bovenop CAS. Misschien heeft u er wel eens van gehoord. Criminaliteit anticipatiesysteem. Daar zal hij iets over vertellen. Hoe eigenlijk big data en artificial intelligence nu al de politie helpen. Maar hij wil ook meer van ons weten. Mag ik je de vloer geven, Reinder Doeleman. Ja, nou mooi dat ik hier kan zijn. Wie heeft Minority Report allemaal gezien? Kijk. Ja, veel mensen. Oké, dat is mooi. Weet iemand nog hoe de voorspellingen tot stand komen bij Minority Report? Ja, precies, de gekke dames. Of in ieder geval één dame is het en twee heren volgens mij liggen in een bad. Hebben een muts op. Er komen allerlei beelden uit hun hoofden en dat wordt naar de politie geleid. En die gaan daar vervolgens op inzetten. Dat hebben wij geprobeerd. Was niet succesvol. Dus we hebben dat op een andere manier gedaan. Maar voordat ik even inga op CAS, denk ik toch dat het goed is om even nog kort in te gaan op. Ik werd al geïntroduceerd als de chef van de Intelligence Unit, informatieorganisatie. En dat is een onderdeel wat misschien bij het publiek niet altijd even bekend is. Maar binnen de politie hebben we zo'n 4000 mensen die alleen maar bezig zijn met informatie. En dat doen ze in het kader van de opsporing of in het kader van de uniformdienst. Maar er zijn dus heel veel mensen dagelijks bezig met het verzamelen, veredelen, analyseren, duiden, verstrekken van informatie. En dat is natuurlijk, er is steeds meer informatie. Het moet ook allemaal steeds sneller. Dus een van de dingen die wij als informatieorganisatie hebben is een real-time intelligence center. Die kijken dagelijks mee met alle meldingen die gedaan worden. En die geven extra informatie aan politieauto's die naar een incident rijden. En die helpen dan de mensen in de auto beter te duiden waar ze mogelijk zich in gaan begeven. Is dat een situatie met iemand die al veel eerder heel veel mensen mishandeld heeft? Nou, dat is heel belangrijk om dat te weten. Maar dus ook analisten. Alle analisten zitten in mijn organisatie. Dus die analyseren voor opsporingsonderzoeken. Maar die maken bijvoorbeeld ook trendbeelden. Zodat we daar op hoofdlijnen kunnen beslissen welke richting we opgaan. En dat heeft allemaal te maken met het idee dat we een informatiegestuurde politie willen zijn. Dus we willen werken op basis van concrete informatie. Hoe werkt dat nou? Dat is een beetje om de context te schetsen van waaruit we vervolgens naar dingen als CAS gaan. Want de vraag is, kunnen big data en artificial intelligence helpen bij het bestrijden van de criminaliteit? Nou, voordat ik
daar weer op ingaan. Ik denk dat het goed is om alweer een onderscheid te maken tussen big data en artificial intelligence. Fred deed dat net ook al een beetje. Big data is vooral heel veel informatie. Is vooral eigenlijk heel erg onhandig. Want je hebt er niet zoveel. Big data aan zich is niet fijn. Want het betekent gewoon dat je heel veel hebt en dat je eigenlijk niet zo goed weet wat je ermee moet. Dus de uitdaging is vooral, hoe maak je van big data weer small data waar je iets mee kan? Dus dat is een van de dingen waar we voortdurend naar op zoek zijn. En een van de manieren om dat te doen is met algoritmes. En dan heb je weer algoritmes die je samenstelt op basis van expertise, dus kennisregels. Dus je laat gewoon een aantal mensen zeggen van, goh, we willen een top 600 maken. Ik weet niet of mensen hier in Amsterdam wonen, de top 600 in Amsterdam, een lijst van de veelplegers op het gebied van high impact crime, straatroven, overvallen, die is samengesteld op basis van kennisregels. Dus zijn gewoon mensen hebben gekeken van, wat is nou een manier om iemand op zo'n lijst te zetten? Nou, dan moet je minimaal 4 keer een high impact delict gepleegd hebben. Dan moet je minimaal 1 keer veroordeeld zijn. En dan moet je 30 keer in de systemen van de politie voorkomen. En dan kom je eruit rollen. Maar dat is eigenlijk nog een algoritme. Nou, dat is niet zo heel spannend. Het wordt pas spannend, merk ik altijd, als je zegt, nu gaan we het algoritme automatisch laten creëren. Met artificial intelligence of machine learning. Dat is meestal waar het debat over gaat plaatsvinden. Ik denk ook dat we dat zo meteen, dat debat hier moeten hebben. Lijkt me in ieder geval heel leuk. Want wat is nu CAS? CAS staat voor criminaliteitsanticipatiesysteem. En in het Engels wordt daar vaak de term predictive policing voor gebruikt. En ik vind zelf die term predictive policing, er zit het woord voorspellen in. Hè? En voorspellen, dat klinkt heel erg alsof je weet wat er gaat gebeuren. Maar eigenlijk is het gewoon kansberekening. Dat is wat we doen. En dat klinkt veel minder spannend. Dus dat is misschien de reden dat we het niet zo noemen. Maar dat is feitelijk wel wat er aan de hand is. En zeker Amerikanen, die vinden natuurlijk altijd zijn altijd beter in staat om dingen te hypen. Predictive policing. En de bekendste tool die dat doet is Predpol. In Amerika ontwikkeld. Maar wij hebben dus bij de nationale politie het systeem CAS. Het is denk ik ook het meest vergevorderde vorm van artificial intelligence binnen de politie. Het is ook het verst uitgerold binnen de politie. Dus heel de politie kan dat gebruiken. En CAS is een voorspellingssysteem voor waar en wanneer criminaliteit en welke vorm van criminaliteit zal mogelijk zich gaan voordoen. Dat is weer wat anders dan predictive policing toepassen op personen. Want ook daar zie je vaak een groot verschil tussen of je gaat voorspellen waar en wanneer iets gebeurt, of wie iets gaat doen. Op het ene zit vaak veel meer spanning, de wie, dan op waar en wanneer. Ook dat komen we wellicht zo in het debat, kunnen we daar nog aandacht aan besteden. Maar CAS gaat dus voornamelijk over waar en wanneer gaat nou iets gebeuren. We hebben niet heel veel tijd, want ik kan hier ook heel lang over praten. Gaan we niet doen, want we willen ook nog debat. Maar hoe doen we dat nou? We voeden het systeem met zo'n 100 variabelen. En dat verschilt van variabelen die iets zeggen over de afgelopen criminaliteit in een bepaald gebied. Of over de dichtstbijzijnde wonende inbrekers. En die voeden we aan het systeem. En het systeem gaat kijken voor vakjes van 125 bij 125 meter. Kan ik daar een voorspelling doen over de kans dat daar iets gaat gebeuren? Vroeger deden we dat met punaises in kaarten. Want het is niet nieuw wat we daar doen. Dat is een proces wat we al heel lang doen. Proberen te kijken waar gaat iets gebeuren, zodat we daar politiecapaciteiten op inzetten. Nou, vroeger met punaises. Daarna kwamen hotspotkaarten. Het waren grote vlekken over kaarten heen. Maar in de praktijk is dat heel moeilijk om vervolgens daar je inzet op te doen. Dat is te weinig gefocust. Dus dat was eigenlijk de aanleiding om met CAS te beginnen. Is dat de uniforme politie vroeg, wij willen beter gerichtere voorspellingen over waar en wanneer we ergens moeten zijn. Dus dat zijn vakjes van 125 bij 125 meter geworden. En voor die vakjes wordt een kansberekening gemaakt. En dan krijg je een kaartje.
En op dat kaartje zie je verschillende kleurtjes, maar wel in die kleine vakjes. En ik geef dus redelijk precies aan waar en wanneer er mogelijk iets gaat gebeuren. Want wat ik net al zei, het is en blijft een kansberekening. Ik zei net al wat over het soort variabelen. We voeden het ook met informatie van het CBS, socio-economische gegevens. In de praktijk is het toch met name de data die varieert, dus de criminaliteit die de afgelopen tijd heeft plaatsgevonden, die heel erg bepaalt hoe goed die voorspelling is. En dat is ook logisch, want criminaliteit is natuurlijk iets wat voortdurend verandert. En socio-economische gegevens die veranderen niet voortdurend. Dus die zijn maar voor een deel voorspellend. Wat wij doen is voor ieder politieteam in Nederland, en dat zijn er 168... mogen zij drie vormen van criminaliteit uitkiezen die zij het belangrijkst vinden in dat gebied. En voor ieder team wordt een eigen algoritme gecreëerd. Dat is heel anders dan de commerciële tools. Die hebben één algoritme en dat mag je ook niet weten als politie, want dat is natuurlijk hun bedrijfsgeheim. Dat is ook voor ons een belangrijke reden geweest om een eigen systeem te willen hebben. Omdat we willen zien hoe het algoritme tot stand komt en wat het algoritme uiteindelijk is. Maar dat toont ons bijvoorbeeld dat het algoritme wat woninginbraken voorspelt in Amsterdam een ander algoritme is dan wat woninginbraken voorspelt in Groningen. In Amsterdam wordt bijvoorbeeld de variabele dichtstbijzijnde wonende inbrekers is een belangrijke voorspeller voor woninginbraken in Amsterdam. In Groningen is dat niet het geval. Dus dat zie je ook meteen dat een stukje causaliteit tussen wat zijn die variabelen en hoe komt die voorspelling tot stand, die zie je heel mooi terug in het algoritme. En daarom is het ook zo belangrijk dat wij dat algoritme zelf zien. Reinder, ik merk dat je inderdaad uren over kunt praten. Ja, ik ga langzaam naar mijn afronding toe. Ja, goed. De hamvraag is natuurlijk of het nou werkt. Dat is wat iedereen wil weten. Werkt het nou? En helaas kan ik daar gewoon geen antwoord op geven. Schande. Ja, dus daar kunnen we ook wel even op ingaan waarom dat zo is. Misschien moeten we dat vooral ook in het debat doen. We kunnen niet aantonen of het wel of niet werkt. Zoals het sowieso heel moeilijk is om de inzet van politie aan te tonen of het nou wel of niet werkt op criminaliteit. Dus dat kunnen we ook niet van dit kleine stukje... Ga ik even onderbreken. Ja. René Melgers zegt, landelijk projectleider Predictive Policing. Bij de straatovervallen voorspelde de computer bijna 60% correct. Ja. Dat is een collega van je, denk ik. Ja. Dat klopt. Het klopt wel. Wat hij heel mooi laat zien, is dat ons voorspellingsmodel, dat werkt hartstikke goed. Daarmee kunnen we goed straatroven voorspellen. Maar of het hele proces erna, de inzet van politie, wat ze daar doen, of dat ook leidt tot die daling in straatroven, dat is heel mooi. Daar zijn zoveel factoren die daarop van invloed zijn. Dat is bijna niet aan te tonen. Je bent bescheiden. Ik hou het realistisch, ja. Oké, dat was hem? Ja. Oké, prima. Zijn er mensen die het horen en zeggen, ja, dit gaat me eigenlijk al te ver. Ik heb hier toch echt een beetje problemen mee. Leuk zo'n experiment, we weten geen eens of het wat oplevert. Dat precies. En daar bent u. En dan gaat het echt over, er komt een microfoon bij u. Gaat het nou helpen om zaken beter op te lossen? Ja. Ik ben ervan overtuigd ten eerste dat dit soort methoden helpen om criminaliteit te voorkomen. Het probleem is alleen false positives. Zeker op het moment dat je gebruik gaat maken van persoonsgegevens, zoals dus waar de dichtstbijzijnde dief woont. Misschien is het wel iemand die zijn leven heeft gebeten, dat weet je helemaal niet. En op die manier vang je zo iemand in zijn eigen bubbel en blijft hij de rest van zijn leven achtervolgd worden. Ook als je zijn data verwijdert, omdat die modellen verrijkt zijn met zijn persoonsgegevens. Dus daar heb ik enorme zorgen over. Oké. Jullie kijken op gebiedsniveau, maar je gebruikt ook persoonsgegevens? Ja. Dus ik snap helemaal wat je zegt. Alleen het belangrijke verschil is natuurlijk dat... Ik zou je punt valide vinden op het moment dat wij die inbreker vervolgens gaan actie gaan zetten op die inbreker. Ja, klopt. En dat is niet wat we doen. We gebruiken die informatie om de plek te voorspellen waar de kans is dat er ingebroken wordt. Dus daar zit het belangrijke verschil, wat ik al zei, tussen wie wat of wie en waar en wanneer. Klopt. Dat begrijp ik. Ik begrijp heel goed de beperkingen van de huidige systemen. Ik maak zelf kunstmatig intelligente modellen, dus ik ben redelijk bekend met de materie. Ik ben ook database-beveiliger geweest van banken, dus ik weet ook wat over beveiliging. Dus die combinatie daarvan heeft me enorm inzicht gegeven
Okay. Het gevaar van het bewaren van data. Ja. Data wordt nooit weggegooid, nee. Namelijk. Zelfs niet als ze zeggen dat weggegooid. Oké, dan gaan we bijna toe naar de waarborgen die je zoekt. Toekomst, ja. Maar je nu vindt... worden die gegevens nog niet gebruikt. Okay. Maar het punt is dat die drempel steeds lager wordt. Net zoals met bijvoorbeeld preventief fouilleren. Okay. En daar maak ik me vooral zorgen over. Ja. Onthoud dat even voor straks de waarborgen. Want ik hoor je ook zeggen, big data, ik kan me voorstellen dat criminaliteit helpt voorkomen. Dus dat is eigenlijk de eerste ronde. Van, ja, doen we dat dan al goed genoeg? Hè? Ja, jouw punt. Hey, dank voor uw uitleg. Mijn naam is Xander, ik ben onderzoeker aan de TU Delft. Veel gehoorde kritiek op predictive policing. Ja. Zodat het kan werken als self-fulfilling prophecy. Creëert een positieve feedback loop. Want op basis van wat je eerder hebt gezien, ga voorspellingen doen over waar je de inzet doet. Ja. En die zorg heeft u niet weggenomen in uw verhaal. Dus hoe gaat u om met het risico van self-fulfilling prophecies hier? Ja, ja. Heel goed punt. Het belangrijke voordeel van CAS is dat we werken met aangiftecriminaliteit. Dus er zit het verschil tussen haal- en brengdata. Ik ben wel eens geweest bij een organisatie en die wilde op basis van de plek waar ze bonnen schreven een predictive model maken. En dan krijg je precies wat je zegt. Dan ga je je eigen gedrag gebruiken om te voorspellen waar je zou moeten zijn. Dat is het grote verschil met CAS. CAS is gebaseerd op aangiftes. En die worden door de burgers ingediend omdat er wat gebeurd is. Dus dat is niet zozeer omdat er politie aanwezig is, ontstaat er data. Maar vooral omdat er aangiftes gedaan worden. Dat is ook de reden dat we altijd zeggen hoe belangrijk het is om aangifte te doen. Dat is niet alleen maar om jouw individuele casus opgelost te krijgen. Maar het geeft ons als politie heel veel inzicht in trends en dit soort modellen. Okay. Dus wij voorspellen niet ons eigen gedrag, omdat het aangiftes zijn. Okay. En het risico bestaat inderdaad dat mensen dat wel doen. Maar dat doen wij zeker niet. Okay, prima. We gaan nog andere geluiden ook horen. Ik ga even naar Vincent, geloof ik. Ja, hier komt een microfoon. Vincent Beuren, Stichting Privacy First. Ik vraag me af, bij CAS werken jullie daarmee met echte ruwe persoonsgegevens, politiegegevens in dit verband, of geanonimiseerde data, of gepseudonymiseerde data? Het is geanonimiseerd, want het gaat niet zozeer om wie het is, maar om het feit dat je in de buurt van een specifieke locatie vier bekende inbrekers hebt wonen. En bij een andere locatie zijn dat er nul. Het gaat er niet om wie het zijn, het gaat om de aantallen die geven een extra waarde aan de voorspelling. Dus er zit totaal geen WPG-achtige gegevens. Ja. Die zijn niet relevant voor de voorspelling. In dit geval. Oké, allemaal kritische vragen. Is het ook echt getest, zeg maar, tegen dit soort dingen? Dat je zegt, nou ja, het is eigenlijk helemaal safe. Juridisch en wetenschappelijk kun je die gewoon nog jaren mee doorgaan. Ja, dan moet je aan Kelly vragen eigenlijk. Oké. Okay. Ik geef haar die meneer erachter. Dan komen we misschien straks even bij Kelly. Ja. U stak uw vinger op. Ja, dit gaat dan natuurlijk om high-impact crimes, waarvan de aangiftebereidheid toch wat hoger ligt op het moment dat je huis overhoop wordt gehaald. Maar werkt het ook voor criminaliteit waarbij de aangiftebereidheid een stuk lager ligt? Fraude, de wat grotere criminaliteit, zeg maar, waarvan die we niet weten, het dark number, dat soort dingen. Nee, de hele terechte vraag, nee. Als je niet genoeg datapunten hebt, kan je geen voorspellend model maken. Dus er wordt mij ook wel eens gevraagd of we liquidaties kunnen voorspellen. Nee is het antwoord. In ieder geval niet op deze manier. Overvallen, dat zijn er eigenlijk ook al te weinig. We hebben in Amsterdam zo'n 250 overvallen in een jaar. Dat zijn te weinig datapunten om een goede voorspelling te kunnen maken die ook wijzigt. Hè? Want soms kan je een voorspelling maken dat in een bepaald gebied iets gebeurt, maar dat geldt dan het hele jaar door. En dan is het niet zo interessant. Hè? Je wil juist die dynamiek, die wil je proberen te vangen, zodat je daarop kan inspelen. Dus het klopt, als je te weinig data hebt, dan kan het niet. Zijn er plannen voor de toekomst om daar... Zijn er ideeën, innovaties die daar wat aan kunnen gaan doen, wellicht? Ja, dan kom je natuurlijk inderdaad op andere vormen van data. Als je kijkt naar witwassen en zo, dan moet je gewoon naar hele andere soort data gaan kijken. En kijken of je daar patronen in kunt herkennen. En dan, dat is natuurlijk wel een van de dingen waar we naar aan het kijken zijn. Ja? Ja. Maar geloven jullie ook in dat het gaat helpen? Want dat is een beetje de vraag hier. Ja. Nou, mijn ervaring is dat er vaak aan de voorkant hele hoge verwachtingen zijn over dit soort toepassingen. En dat ze in de praktijk vaak minder
rooskleurig uitpakken. Dat het toch vaak gewoon heel complex is. En dat je inderdaad sommige modellen zoveel false positives... Ja. Dus valse casussen waarvan het model zegt die zou je moeten nemen... Ja. Oplevert dat het eigenlijk in de praktijk niet hanteerbaar wordt. Oké, dus het is niet zo'n soort techno-optimisme bij jullie zeggen... het gaat ons allemaal oplossen, je moet eigenlijk heel bescheiden zijn. Ja, ja. In wat het effect is hiervan. Ja. Je noemde Kelly eventjes. Als iemand die misschien kan zeggen, is dit ook echt door en door getest? Zodat als mensen hele kritische vragen hebben, je zegt... nou kijk, er zijn rapporten en CARS kan door de beugel. Het is zo dat je moet bewust zijn van het feit... Hè, dat je goed moet kijken naar die waarborgen. Hoe ga je om met die data die je gebruikt... om dit soort predictieve systemen mee te vullen? En is dan de vraag van... is het helemaal volledig juridisch dichtgetikt? Ik denk dat we ons moeten beseffen dat de huidige bevoegdheden... die voor politie en openbaar ministerie beschikbaar zijn... natuurlijk wel tot stand zijn gekomen in een andere wereld. Zullen we maar zeggen. Dus dat is ook waarom we als politie en OM heel erg inzetten... op oké, dat wetende, hoe gaan we onszelf dan optimaal checks en balances opleggen? En dat hoor je Reinder ook zeggen. Dat betekent dus ook soms bewust zeggen, nou dit gaan we niet doen. Hè? En gewoon goed elke keer afvragen, oké, welke vraag zoeken we hier uit? Welke data hebben we hiervoor nodig? Kan dat? Is dat, kijk naar het huidige juridisch toegelaten. En als dat op dit moment nog niet mogelijk is, dan moet je dat ook niet doen. Alleen je moet ook niet je ogen sluiten voor de opties die dit wel heeft. Dus dat is ook de reden waarom we ook het gesprek aangaan met de wetgeving. Waar je momenteel ook heel veel discussies ziet plaatsvinden over hoe gaat dat nou, hè? De inzet van kunstmatige intelligentie binnen het opsporingsdomein, welke waarborgen moet je daar hebben? Dus ook met hen zijn we heel goed in gesprek hoe we dat gaan inbedden in de toekomst. Oké, het is eigenlijk een zoektocht. Het is een zoektocht, zeker. En misschien mag ik nog wel een waarborg die ik niet benoemd heb, maar ik denk wel heel relevant is ik schetste net al die informatieorganisatie, die gebruikt CAS. Het is dus niet zo dat een politieagent zelf inlogt, een kaartje krijgt en dan maar daar gaat rijden waar de vakjes rood zijn. Waarom niet? Omdat wij denken dat het algoritme, en dat is 60%, dat betekent dus 40% verkeerd. Hè? Dus dan moet je het ook... Maar hij heeft ook gezond verstand toch, die agent? Of niet? Zeker. Maar, en daarom zeggen wij ook, het kaartje gaat naar een informatiespecialist die eerst nog eens even kijkt, klopt dit? Zijn hier nog andere ontwikkelingen die het systeem helemaal niet kent? We hebben gisteren namelijk in die buurt iemand aangehouden die voortdurend auto's openbreekt. Het is niet handig om nou in diezelfde buurt weer te gaan, want hij was verantwoordelijk voor die enorme rode vlek. Ja, oké. Een korte toevoeging, ik kom bij u. Ik denk dat het heel belangrijk is ook om deze discussie te realiseren. Dat het natuurlijk niet zo is dat wij hier systemen inzetten zoals inderdaad al werd geschetst, Minority Report, Enemy of the State. Je moet continu kijken welke toepassing hebben we het over en hoe kan dat in relatie tot de huidige taak. En wat er ook al wordt geschetst, je bent op zoek naar hoe verstevigt de technologie de gemiddelde politieagent in het onderzoek. En hoe zorg je dat je daarmee ook proportioneler onderzoek kunt doen. Dus je bent inderdaad op zoek naar evenwicht, wat je ook al aangeeft. We gaan naar de volgende. Ja. Hey, Jasper van der Kemp, een criminoloog. Dus, ik kom een beetje uit die hoek. Wat natuurlijk interessant is wat je eigenlijk nu schetst, het voorbeeld dat het veel meer gaat over decision support tools. Dan, dat is volgens mij een veel betere term waar het hier over gaat, en dat het ondersteuningsdingen zijn. Maar interessant is natuurlijk dat je het nu net hebt over zaken waar het gaat over, ja, als je te weinig data hebt, kunnen we geen modellen meer maken. Maar het zit waarschijnlijk veel meer in het theoretisch model wat erachter zit. Het zijn geen alleen maar statistische modellen. Je hebt een verklaringsmodel waarom je. En waarom blijkbaar die variabelen ook variëren, waarom het uitmaakt in de ene of de andere stad. En dat zijn die causale factoren. En dat mis ik elke keer in dit soort gesprekken. Wat is nou eigenlijk het theoretisch causale model waarom die variabelen samenhangen? Want dat zijn niet zomaar samen. Het is een selectie van variabelen die ertoe doet. Het is niet zomaar wat. Het zijn gekozen variabelen. Dus er zit een model achter. Ja, zeker. Modellen gaat het nooit over. Heb je daar een naam voor het theoretisch causale model wat jullie dan... Nee, je hebt geen specifieke naam voor. Had ik dat moeten hebben? Het klopt helemaal dat een aantal experts hebben nagedacht over welke factoren zouden mogelijk voorspellend kunnen zijn. Het is dus niet zo dat je zegt, hier heb je een bak met data, succes ermee. Je hebt er al inderdaad causaliteit in verondersteld. Ik vind zelf ook altijd, dat is een van de waarborgen, ik vind dat je model uitlegbaar moet zijn. Dus op het moment dat het aantal stoeptegels bepalend is voor het aantal straatroven, dat zou ik heel slecht vinden, want dat vind ik geen uitlegbaar model. Ja, maar dan hangt het af van de selectie van medewerkers bij jullie, wat de causaliteit is die misschien wel aanspreekt. Hij komt zo bij jou. Voel je, wanneer je zegt wetenschappelijk theoretisch verantwoord model, daar zoek je naar. En niet naar subjectieve
Selectie. U zegt net selectie door medewerkers. Ja, maar dat. Dat was dit verleden ook. Ik denk juist door het door algoritmes te bouwen en die transparant te maken, dat je juist meer inzicht kan geven in de keuzes. Vroeger werd er misschien gezegd van, hey, we moeten op het Rembrandtplein zijn, want daar vindt het een en ander plaats in het weekend. Vrijdagavond steekpartijen, schietpartijen, vechtpartijen. Dat was een subjectieve beslissing van iemand die daar op dat moment mankracht moest inzitten. Nu zou je dat met een model kunnen doen. Ja, maar dan ben ik wel benieuwd. Wij allemaal misschien. Is al aanwijsbaar dat we de politie veel beter inzetten, de capaciteit beter gebruiken. Met andere woorden, het gaat nu eens echt goed. Ja, criminaliteit daalt heel hard de laatste jaren. Allemaal dankzij KAS. Ja, de oorzaak daarvan. Ja, en dit is precies de reden dat ik dat nooit zeg. Want het, ik was toevallig vandaag de nieuwe baas van de Amsterdamse politie wordt Frank Pauw. En er werd in het artikel genoemd dat onder zijn leiding de criminaliteit in Rotterdam heel hard gedaald is. Ja. Alsof daar een soort kausaal verband zou bestaan tussen die twee dingen. Ik vind dat een dubieuze aanname. Okay. Maar je wil nog even spreken volgens mij ook over machine learning. Je zegt, daar wil ik wel even in debat. Maar dan moet je ons even een klein beetje helpen. Want zijn er dan vraagstukken op dit moment bij jullie dat je zegt, ja, we zouden het eigenlijk wel leuk vinden als we dat of dat eens konden doen. Maar dan praten we graag even mee. Nou ja, ik ben wel benieuwd of er hier mensen in de zaal zijn die denken, ik snap niet dat jullie dat niet doen. Dat wat jullie niet? Als politie niet die data gebruiken of die mogelijkheid. Koppelen van allerlei bestanden. Koppelen van allerlei bestanden. Hoe komt het dat jullie dit en dit niet kunnen aanpakken? Ja. Maar zitten er optimisten in de zaal? Die mensen die zeggen, joh, vooruit met de geit. Zitten die hier misschien? Ja. Meneer Hetzberg. Ja. In de Trouw nog een mooi verhaal over banken die gegevens hebben geleverd aan politie en justitie over betalingsverkeer op rekeningnummers waaruit te herleiden viel. Dat als je iemand hebt met een rekening waar normaal gesproken weinig geld op wordt gestort en opeens wordt er heel veel geld op gestort en het wordt contant opgenomen, dat dat een indicatie kan zijn voor mensenhandel, uitbuiting, prostitutie enzovoorts. Dus dat is volgens mij een typisch voorbeeld van informatie die je uit big data en misschien door het gebruik van algoritmes kunt traceren die van belang kan zijn voor de aanpak van bepaalde vormen van ernstige criminaliteit. Zeker. Wat denkt u daarvan? Ja, gaan we even vragen. Je komt uit een mensenrechtenorganisatie, mensenhandel. Mensenhandel. Ja. Kijk, je wordt even. Klinkt dit aantrekkelijk? Ja, absoluut. Ja, wij hebben hier ook. Wij werken bij de Nationaal Rapporteur Mensenhandel en Seksueel Geweld tegen Kinderen. Ja. En in onze laatste rapportage, op ene laatste rapportage over mensenhandel, hebben we ook dit opgenomen. Nu ben ik zelf niet beleidsmedewerker mensenhandel, maar seksueel geweld tegen kinderen. Maar hetzelfde geldt natuurlijk voor de vraag bijvoorbeeld kindersekstoerisme. Dat is ook onlangs heel veel in het nieuws geweest over mensen die naar het buitenland reizen, terwijl we weten dat ze eerder een feit zijn hebben begaan. Exact. Je weet al dat er iets fout kan gaan. Met andere woorden, laten we ook maar die kans grijpen om daar preventief op te treden. Of niet? Kunnen we dan rekenen op jullie medewerking? Als je dat omgeeft met de nodige waarborgen, hè, want daar gaat die natuurlijk altijd spannend worden. Want betekent dat dan iedereen die afgestraft is voor een feit opeens niet meer naar Thailand mag? Hè, dat zijn de ethische dilemma's die daar om de hoek komen kijken. Ja. Maar hoe los je dat op? Zeg je van nou, we gaan een grote peiling houden onder de bevolking, of we zover mogen gaan? Nee, ik denk dat je moet gaan kijken of je andere factoren kan introduceren waarmee je die toets ook nog een keer kan doen. Of het, of het nog relevant is. Wat voor preventieve maatregel zou je kunnen nemen? Maar dit zijn de ingewikkelde vraagstukken waar ik niet zomaar een antwoord op heb. Nee, ik merk ook dat je heel voorzichtig bent. En misschien wel terecht. Ja. Misschien zijn we met z'n allen ook wel heel erg voorzichtig, want voor je het weet, heb je allemaal false positives. Dan gaan er allemaal mensen eronder lijden die er niet op zitten te wachten. Exact, ja. Dus die snappen we. Oké. Okay. Heb je zelf nog een droom waarvan je zegt, nou, als het gaat om big data en artificial intelligence, dan is dit waar ik naartoe wil? Nou, ik denk vooral dat het technologie is en mogelijkheden die ons die onontkoombaar zijn. Hè? Moeten we agenten ontslaan en meer techneut aannemen? Nou, dat zou ik niet direct willen zeggen, maar ik heb een laatste presentatie gegeven over data science en artificial intelligence. En dan laat ik mijn zoontje van 4 zien. En die heeft 2 politieouders.
Hè, dus als die later bij de politie wil gaan werken, dan zou ik hem vooral aanraden om data science te gaan studeren. Want ik denk dat over 20 jaar die daar zeker bij de politie mee een mooie baan kan krijgen. Yes, prima. Mevrouw, ja, ga door. Ja, dat sluit eigenlijk heel goed aan mijn vragen, want ik ben benieuwd. Wij praten over big data hier, maar eigenlijk ga je over data, dan informatie, dan kennis en dan intelligence. Er zijn verschillende lagen en van de een tot ander hoort heel veel zeg maar processen, ingewikkeld proces bij. Dus ik vraag me af, ik ben benieuwd, kijkt politie ook naar de vaardigheden van politieagenten? Van begrijpen die het proces? Kunnen die juiste manier die technische tooling benaderen? En ook heeft die genoeg zeg maar, vaardigheid om de juiste beslissing te maken met die tool dat wij hebben? Want wij kunnen de tooling eigenlijk niet meer weg. Het bestaat wel, die gaat gewoon ontwikkelen. En voor mij is het belangrijker, kunnen wij, politieagenten voornamelijk, die genoeg competentie hebben om dat te kunnen gebruiken? Ja, ja. Nou, ik denk dus dat daar de afdelingen, zowel bij de intelligence als de opsporing, steeds meer dit soort gespecialiseerde mensen binnen zullen halen om dat niveau van het begrijpen van data, het kunnen doorzien van algoritmes, het beseffen wat de impact daarvan is, die zullen we steeds meer nodig hebben. Kijk, we zullen altijd ook gewoon politieagenten op straat nodig hebben. En die hoeven wat mij betreft niet te begrijpen hoe een algoritme werkt. Maar die moeten er wel vanuit kunnen gaan dat er op een zorgvuldige manier gekeken is naar de opdracht die zij meekrijgen. Okay. Dus daar denk ik dat vooral de investering zit. Ja, misschien agree for disagree. Ik vind dat dezelfde politieagent, voornamelijk politieagent op straat loopt, moet de genoeg kennis hebben. Maar goed, dat is mijn mening. Maar ik ben ook benieuwd, want dat soort talenten zijn wel heel zeldzaam. Ook zeg maar, sowieso überhaupt in de toekomst heel veel vaker daar behoefte van hebben. Hoe zorgen dan politie dat soort talenten wel kunnen krijgen? Dat vind ik ook een vraag dat ik geantwoord heb. Dus. Ja, een dringend beroep op de capaciteiten om ook op dit onderwerp goed je werk te kunnen doen. Ja. Ja. Vind je dat alle algoritmes uitlegbaar moeten zijn die jullie gebruiken, voor ons ook? Ik vind dat ze tot op zekere hoogte uitlegbaar moeten zijn. Dus als ik heb over een aantal variabelen, ja. Die moet je kunnen uitleggen. Wat je zal zien is dat een algoritme zegt dat het de ene variabele voor 0,2 meetelt en de andere voor 0,31. Ik denk dat dat heel moeilijk uitlegbaar is. Hè. Dat is de machine learning kant van het verhaal. Okay. Dus deels ja, en voor een deeltje zal je het niet direct uit kunnen leggen. Daarmee gaan we een beetje naar de risico's toe. Ik wil eigenlijk naar de volgende ronde. Tenzij mensen echt nog op dit onderwerp. Nee, prima. Ja, mag jij nog eventjes? Ik wil nog graag wel toevoegen wat mevrouw net zegt, want ik ben het inderdaad met u eens van inderdaad de mensen die bezig zijn met het algoritme, maar ook degene die de resultaten ervan interpreteren, ja. Die moeten daar ook echt kennis en kundigheid over hebben. En daarnaast vind ik ook dat het belangrijk is dat je de brondata goed moet kennen. Want je hebt een algoritme, je hebt een model, maar dat baseer je op big data. Wat is die big data precies? Dat komt uiteindelijk uit verschillende bronnen. Ik ben zelf dan geodataspecialist. En als ik dan hoor van we werken met een grid van 125 meter. Wat is, laat maar zeggen, de basis daarvan? En creëer niet een bepaalde detail die eigenlijk, vanuit een grotere detail komt. Dus ik vind dat brondata daarbij ook belangrijk is en daardoor mensen ook die kennis moeten hebben om dat goed te kunnen gebruiken. Dat zijn wel echt specialisten dan. Ja, maar dat is ook nodig, want anders dan zijn de resultaten niet... En dat is volgens mij zeggen wij niet iets anders. En wil je bij de politie wel? Dat ik niet denk dat de politieagent op straat die kennis moet hebben. Dat is denk ik een utopische gedachte. Maar dat er mensen binnen de politie moeten zijn die dit wel allemaal kunnen, daar zijn we het helemaal over eens. Ja. Alleen? Ik vraag me af of dat er 4000 zijn, want dat zijn best wel specialistische dingen. Nog niet. Nee, nog niet. Dat zie ik wel als een ding, want we maken wel een enorm model waar een hele hoop mensen gebruik van maken. Maar inderdaad zijn er ook voldoende mensen en die ook de moeite vinden om daarmee te werken en daar ook willen werken. Ja, We moeten er niet de gemakzuchten mee omgaan, want dat gaat ook om hele belangrijke zaken. We gaan naar de volgende ronde, want die gaat meer over de risico's. Het gevoel dat je misschien wel eens krijgt, Big Brother is watching you. Zijn er mensen die dat hier hebben gezegd? Ja, ik heb echt dat Big Brother gevoel begrepen in Nederland zo langzamerhand te krijgen. Oh, er zijn er een aantal. Kijk, het valt mee.
De Belastingdienst benaderen. Oké. We moeten op zoek naar de risico's. Hoe serieus zijn ze? En ook, dat is de derde ronde straks, wat zou jij nog tegen kunnen doen om die te beperken? We gaan luisteren naar Mark Schuilenburg, criminoloog ook, van de VU. Je hebt een boek geschreven, Hysterie, met een mooi hoofdstuk over artificial intelligence en big data in de opsporing, geloof ik. Wijd ons in de risico's. Ja. Als een echte filosoof heb ik mijn tekst uitgeschreven. Maar ik zal het losjes proberen te doen. Ik moest ook een PowerPoint maken. Daar ben ik heel slecht in, dat weten mijn studenten. Dus luister meer naar mij dan naar mijn PowerPoint, stel ik voor. Er voltrekt zich sluipenderwijs volgens mij, en dat is al een tijdje aan de hand, een revolutie in de strafrechtelijke keten. Het groeiende vertrouwen in kunstmatige intelligentie leidt ertoe dat steeds meer organisaties, laten we niet vergeten, ook de ZM, dus de rechterlijke macht, en dus de nationale politie, datagestuurde instrumenten inzetten in de opsporing 1, vervolging 2, maar ook in de berechting van burgers. Het bekendste voorbeeld hiervan is natuurlijk predictive policing, het voorspellen van criminaliteit op basis van grote hoeveelheden data. Nederland, en daar mag Rijn dan wel trots op zijn, is het eerste land ter wereld dat dit landelijk heeft ingevoerd. In andere landen, waaronder Engeland en de Verenigde Staten, gebeurt dit nog steeds lokaal. De vraag is natuurlijk, waarom doen datagestuurde instrumenten in rap tempo nu een intrede in de rechtshandhaving? Ik wil twee maatschappelijke verklaringen geven. Eén is natuurlijk dat de aanpak van onveiligheid, en de inleider Fred noemde het al iets, steeds meer in het teken is komen te staan van het voorkomen van criminaliteit. Gedreven door een al dan niet gefundeerde angst voor criminaliteit, draait het veiligheidsdenken tegenwoordig, en dat is ongeveer gaande vanaf eind jaren 90, steeds meer om preventie en voorzorg, ook wel risicojustitie genoemd. Datagestuurde instrumenten die aangeven waar en wanneer criminaliteit gaat plaatsvinden, maar ook wie criminaliteit gaat plegen, worden daarom steeds populairder. Denk ook aan instrumenten als de verwijsindex risicojongeren, waarin risicosignalen van hulpverleners over jongeren worden verzameld. En denk ook aan het systeem risicoindicatie Siri om fraude op te sporen. Een tweede maatschappelijke verklaring is de digitalisering die zich voltrekt in alle aspecten van ons leven. Zo is er het ontstaan van het Internet of Things, waarin alles en iedereen aan elkaar wordt gekoppeld. Data is hierin de nieuwe olie. Technologische ontwikkelingen gaan razendsnel en bieden daarmee kansen voor opsporingsdiensten om criminaliteit te voorkomen en proactiever op te treden. Zo maakt digitalisering het onder andere mogelijk om makers van kinderporno, drugshandelaren en fraudeurs op te sporen via algoritmen die data combineren en verwerken tot voorschriften of advies. Voorheen werd het advies alleen door mensen gedaan. De vraag is natuurlijk, hoe garandeer je dat die technieken betrouwbaar en neutraal zijn? Zijn ze van manipulatie vatbaar? Wie controleert de systeemontwikkelaars? Wie controleert de data-analisten bij de politie? Een antwoord op deze vragen stellen critici dat er weinig tot geen transparantie is hoe algoritmen worden toegepast in de rechtshandhaving. Ook is er geen wetenschappelijk bewijs dat met predictive policing criminaliteit wordt voorkomen of opgelost. Bovendien staan de beginselen van de rechtsstaat hiermee onder druk. Zo dreigt het gevaar dat het sneller en vroegtijdig ingrijpen, dus oppakken van verdachte personen bijvoorbeeld, in strijd is met beginselen als de onschuldpresumptie en het beginsel van doelbinding. Daarentegen stellen voorstanders dat dit instrument de volgende stap is in de technologische ontwikkelingen die het politiewerk aanmerkelijk verbeteren. Het is een vorm, en dat betreft is predictive policing ook niet zo heel nieuw, van informatiegestuurd werken dat al aan het begin van de jaren 2000 vanuit Engeland overwaaide naar Nederland en aanvankelijk intelligence-led policing werd genoemd. Ook stellen voorstanders, en we hoorden het al in discussie, dat de politie zo sneller en gerichter kan ingrijpen bij dreiging van criminaliteit, door bijvoorbeeld op de juiste plek te surveilleren. Niet alleen vanuit het perspectief van de criminaliteitsbestrijding wordt predictive policing positief gewaardeerd. Voorstanders menen ook dat de bescherming van burgers hierdoor kan worden verbeterd. Vooroordelen van discriminatie krijgen minder kans, omdat gebruik wordt gemaakt van onpersoonlijke algoritmes. Volgens mij werd het aan die kant al genoemd. Het oordeel van de computer is immers een stuk objectiever, zo luidt het gezegde, dan dat van de gemiddelde politieagent. En bij dit laatste voordeel wil ik in de resterende tijd wat langer bij stil willen staan. En ik wil dat doen op basis van recent wetenschappelijk onderzoek naar de neutraliteit van de data die worden gebruikt door een aantal politiekorpsen in de wereld. In een recent onderzoek naar predictive policing in 13 Amerikaanse steden, waaronder Baltimore, Miami, Chicago en New Orleans, is gekeken in hoeverre deze systemen vol zitten met wat wordt genoemd
geen big data, maar dirty data. Wat zijn dirty data? Dat zijn data die komen uit ongrondwettelijke politiepraktijken. Denk aan corruptie bij de politie of discriminatie van minderheden. Maar denk ook aan data die opzettelijk zijn gemanipuleerd door de leiding van het politiekorps. Twee voorbeelden. Verschillende politiekorpsen in de Verenigde Staten maken gebruik van het stop-and-frisk-programma. Hierbij mogen burgers willekeurig worden aangehouden en gefouilleerd op verdenking van criminele activiteiten. Wat blijkt in de praktijk? Etnische minderheden worden veel vaker staande gehouden dan blanke mensen. Bij 85% van de bijna 4,5 miljoen staande houdingen in New York tussen 2004 en 2012 ging het om zwarte mannen en Latino's. In slechts 6% hiervan ging het om een arrestatie. Tweede voorbeeld van dirty data. De manipulatie van cijfers door de leiding van Amerikaanse politiekorpsen. Enkele jaren geleden brachten onderzoekers aan het licht dat de leiding van het New York City Police Department in de afgelopen decennia opdracht had gegeven aan politieagenten om klachten van burgers niet te rapporteren. Met als doel de statistieken van de NIPD er veel beter uit te laten zien. Kortom, voor predictive policing geldt hetzelfde als voor alle informatiesystemen. Garbage in, garbage out. Wat zoveel betekent dat wanneer je dirty data in je analyse stopt, vuile data, de uitkomst ook vervuild zal zijn. Zo blijkt uit hetzelfde Amerikaanse onderzoek dat in 9 van die 13 steden, waaronder Chicago en New Orleans, waarin de politie dus predictive policing gebruikt, dezelfde politie zich ook op grootschalige wijze schuldig heeft gemaakt aan de hiervoor genoemde ongrondwettelijke praktijken, waaronder corruptie en discriminatie van minderheden. Wat is het effect hiervan op de handhaving en opsporing van criminaliteit? Het gevaar van dit alles is dat er een feedbackloop in het politiewerk ontstaat. Kwalijk politiegedrag beïnvloedt niet alleen de gegevens die worden gebruikt om voorspellingen te doen. Hetzelfde politiegedrag ondersteunt ook een bredere politiecultuur van discriminerende praktijken en manipulatie van gegevens. Ik ben me er degen van bewust dat de praktijk van de Nederlandse politie niet te vergelijken is met die van de Amerikaanse politie. Ik ben me ook er degen van bewust hoe voorzichtig, en we hoorden Rijn er al, hoe voorzichtig de nationale politie is met de ontwikkeling van predictive policing en de transparantie die ze daarbij hanteren. Hulde dus hiervoor. Dat gezegd hebbende, toch is er een belangrijk aspect van predictive policing waar bijna tot geen controle is door externen. Zo blijkt uit tal van onderzoeken dat ook de Nederlandse politie op basis van uiterlijke kenmerken zeer selectief optreedt tegen personen met een migrantenachtergrond. Het veelgebruikte politiewoord doelgroep wordt vooral gebruikt om te refereren aan jongeren van Marokkaanse afkomst. En hoewel de nationale politie gedragsregels heeft opgesteld om te voorkomen dat politieagenten nog langer etnisch profileren, vindt een groot deel van het politiekorps nog steeds terecht dat ze dat doen, omdat ze het gevoel hebben dat hierdoor meer criminelen worden opgepakt. Waar dit alles toe kan leiden, wordt duidelijk in Roermond, waar de nationale politie en het Openbaar Ministerie met veel bombarie hebben bekendgemaakt dat ze met predictive policing rondtrekkende bendes oppakken die zich schuldig maken aan winkeldiefstallen. Om dat mogelijk te maken zijn slimme camera's en sensoren opgesteld. Zij registreren kentekens van auto's, leggen vast welke route auto's rijden en registreren de telefoons van de inzittenden die met de wifi-netwerken met elkaar zijn verbonden. Aan de hand van deze data wil de nationale politie dieven opsporen voordat ze toeslaan in het winkelcentrum van Roermond. Op het moment dat uit deze data een verdacht profiel rolt, gaat er namelijk een alarm af in de meldkamer, zodat de politie de persoon kan volgen of controleren. Het profiel, en let nu op, komt daarbij tot stand op basis van een gedetailleerd puntensysteem. Is het een Roemeense auto? 10 punten. Zitten er ook Roemenen in? 10 punten erbovenop. Rijdt diezelfde Roemeense auto naar het winkelcentrum in Roermond? 20 punten erbij. Wat in Roermond gebeurt, is hetzelfde als wat in de Verenigde Staten fout gaat. Wat je in het systeem stopt, Roemeense nationaliteit of een Roemeens kenteken in dit geval, haal je er namelijk ook weer uit. Simpel gezegd, wat in Roermond gebeurt is etnisch profileren verpakt in een technologisch jasje. Waarbij burgers die onschuldig zijn voorwerp worden gemaakt van strafvorderlijke controle, van staande houden en langdurig observeren tot het controleren van een auto. Laat ik tot een conclusie komen. In tal van landen vindt momenteel een stevig maatschappelijk debat plaats over het effect van predictive policing wel zo positief is als de voorstanders ervan menen. Maar in Nederland doen we nog altijd alsof onze neus bloedt. Dat is merkwaardig, omdat op de overheid de plicht rust om kwesties als discriminatie te onderzoeken die het gevolg zijn van voorspellende systemen die zich richten op bepaalde personen en groepen. Zeker als de politie die systemen zoals Roermond zelf gebruikt om via generieke voorspellingen burgers op basis van betrekkelijke stereotype factoren als verdacht te labelen. Kortom,
Heel lang hebben we nagedacht, hebben we gedacht dat voor een prettige en veilige samenleving het nodig was om elkaar te controleren. Overheid controleerde de burgers en burgers de overheid. Maar met de komst van datagestuurde voorspellingssystemen gaat voor mij alles een slag draaien. De vraag wordt nu, wie controleert de data die in die systeem gaat? Dankjewel voor deze mooie wijze. Roermond is volgens mij een proeftuin. Hè? Daar wordt gekeken of dit gaat werken. Je hebt daar een stevig oordeel over uitgesproken. Zijn er mensen die zeggen, nou, ik ben het totaal niet mee eens. Ik vind het juist fantastisch wat er gebeurt in Roermond. Die er toevallig iets van hebben gehoord. Maar ik mag gewoon eens even vragen. Als u dit zo hoort, zegt u van, nou ja, ik sta eigenlijk aan die kant. Of waarom eigenlijk niet? Als mensen op deze manier misschien van winkeldiefstal kunnen worden afgehouden, is het wel prettig. Nee, ik ben het wel met hem eens. Want? Waarom? Nou, ik vind dat het inderdaad gecontroleerd moet worden welke data gebruikt moet worden. En dat daar ook openbaarheid moet zijn. En dat er meer een debat moet zijn in de Tweede Kamer over hoe gaan we hiermee om bijvoorbeeld. Okay. En in de samenleving. Okay. En nou ja, nu veroordeel je iemand al op voorhand. Ja, u zegt van dat gaat me iets te snel. Ja. Hey, maar mag ik de mensen hiervoor vragen? Mag ik u vragen? Want toen dit zo... Nee, even liever niet. Dus even kijken, van deze kant is een heel jong vak. Ja. U hoorde het. En wat denkt u? Wat was uw eerste reactie? Ja, ik ben gewoon spontaan. Ik ben het eens met het punt dat daar veel meer controle op moet zitten. Ik denk dat wat het grootste probleem van het hele onderwerp is, is misschien dat er niet zo heel veel veranderd is met ten aanzien van wat een politieagent deed of doet voor deze technologieën. Alleen dat was iets wat we allemaal nog konden volgen, wat we allemaal nog konden snappen. Ja. En inmiddels moet je, weet ik veel hoeveel studies hebben afgerond om te begrijpen wat er in zo'n algoritme gebeurt of in zo'n systeem. Maar het is niet zo heel ingewikkeld, toch? Als je het uitgelegd krijgt, niet. Maar na deze uitleg weet ik nog steeds niet hoe dat algoritme in elkaar zit en wat daarmee gebeurt en wat daarin zit, welke data daarin gaat. En het is één voorbeeld in Roermond. Ik weet niet wie dat controleert. Ik weet niet of er binnen onze maar als het wel gecontroleerd, staat. Ik weet niet of daar een controle op zit. Het klinkt alsof je zegt, van als het wel gecontroleerd is en verantwoord, die kentekens en die wifi-data en dergelijke, dan moet het gewoon kunnen. Of niet? Als daar een gedegen controle op zit, waar ook uit resultaten die objectief benaderbaar zijn, dan zeker. Okay, maar op dit moment is het niet. Nu nog even niet. Nee, je hebt er te weinig grip op. Ja. Ja, ik vind ten eerste wel een gevaarlijke stelling om te zeggen dat de Nederlandse politie etnisch profileert. Ik denk dat wetenschappelijk onderzoek daar niet eenduidig over is. Nee? Nee, dat denk ik niet. Maar goed, daar ben ik heel benieuwd naar uw mening over. Nou, dan geef ik straks wat literatuur na afloop mee. Nee, is goed. Dat ten eerste gezegd hebbende. Ten tweede, het systeem in Roermond is natuurlijk een specifieke casus. Maar ze kijken daar gewoon naar het gedrag van bepaalde dadergroepen. Daar halen ze bepaalde indicatoren uit. En als die leiden naar vermoedelijke daders, dan zie ik niet zo snel wat daar nou het grote probleem mee is. Kijk, natuurlijk moeten we daar dan wel het kader van ethisch profileren in het zicht houden. Maar zolang je dat op objectieve constateringen baseert, dus op voorgaand gedrag, en dat dan ook effectief resultaat heeft, dan... U zegt, er valt toch wel een redenatie op te bouwen waardoor het misschien wel kan. Ja. Ja, ik wil er één ding toevoegen, want objectieve kenmerken... Iemands nationaliteit is natuurlijk een redelijk objectief kenmerk. Kun je dan alsnog niet etnisch profileren, vroeg ik me af. Dat wilde ik even toevoegen. En, Ik heb gelijk zo'n vervolgvraag. Ook als we het niet hebben over expliciet ras of nationaliteit... Ja. Kan het wel een proxygegeven zijn? Stel dat in een bepaalde wijk... Mensen met een bepaalde afkomst komen... Dan kan postcode ook een proxy zijn voor afkomst. Dus dan kan dat ook gebruikt worden om mensen te discrimineren. Ja. Kijk, onderscheid maken moeten we altijd. Hè? Het lijkt of elk vorm van onderscheid discriminatie is dus ook gevaarlijk, toch? Oké, je moet altijd knippen. Je moet altijd onderscheid maken. Die wel en die niet. Dus discrimineren is toch... Ja, dat zijn zeker mijn woorden. Ik test alleen maar eventjes. Ik denk dat het probleem schromelijk onderschat wordt. Het punt is dat op het moment, bijvoorbeeld met Facebook... die heeft 40.000 categorieën per persoon van elke persoon op aarde... ook al heb je geen profiel. Ja. Het punt is niet dat je een eigenschap kan herkennen als zodanig. Het punt is dat je een mix krijgt van
honderden eigenschappen die een mens nooit zal herkennen als iets schadelijks. Bijvoorbeeld, je houdt van punkmuziek en groene thee. Dat kan voor dat algoritme iets betekenen wat jou specifiek identificeert als dader, wat helemaal niet waar hoeft te zijn. En dan kun je nog zo goed die data bekijken als mensen denken, ja, hij houdt van groene thee en punkrock. En dat zegt helemaal niets. Niemand zal ooit kunnen begrijpen dat dat hetgeen is wat iemand discrimineert. En dat is het echte probleem van machine learning en predictive policing. En ik denk dat dat heel belangrijk is om dat goed op het netvlies te krijgen. En in de Tweede Kamer bespreken lijkt me niet nuttig. Een beetje respect voor onze mensen die we gekozen hebben. Nee? Ja, wat? Nee. Ik denk niet dat die het kennisniveau hebben wat nodig is. Maar om dit soort problemen... Waar moet je dit soort dingen bespreken dan? Nou, hier. Een compliment voor ons allemaal. Oké. Okay. Right. Ik zie verschillende mensen. Ja, ik heb jullie nog niet gehoord. Dan kom ik zo bij jullie. Ja. Het werd net al gezegd, het is een proeftuin in Roermond. Dus we zijn aan het kijken wat de kansen en de mogelijkheden zijn. En daar komt, zeg maar, er komt informatie uit. En met die informatie gaan we dus nu iets doen. Ja. Ik wil nu niet zeggen dat het een vaststaand feit is. Wat zei je? Werkt u in Roermond? Ik werk niet in Roermond, ik werk wel bij de politie. Maar ik vind het juist mooi om die proeftuinen te doen. Want ook die proeftuinen worden weer getoetst. Als je de lijn doorzet richting de Tweede Kamer, van hey, is het rechtmatig en noem maar op. Dus laten we namelijk kijken naar de proeftuinen, naar de data wat mogelijk is. En vervolgens ook naar de resultaten. Oké, maar dan ben ik even heel nieuwsgierig. Wat heb je al geleerd dan in Roermond? Nou, kijk, ik zit niet in het vak van Roermond. Ik heb wel op andere wijze naar data gekeken. En dan kijk ik even naar de luchtvaart en de helikopters die we zeg maar, boven Nederland hebben vliegen vanuit de politie. Ja. Datgene vliegt nu puur op data wat bekend is. Hè? Puur het IGO, het informatiegestuurde. Ze vliegen niet met piloten, maar op data. Dat is wel helemaal... Wij vliegen op data. Ja. En daardoor kun je ook meer verantwoorden richting de burger waarom een heli in de lucht is. Ja. He, dat heeft ook weer met data te maken. Dus ik maak een combinatie richting Roermond. Ander gebruik van data. Ja. Er wordt geïnvesteerd op data. En je kijkt of dat controleert. Het is niet dat je direct die wijs in de vinger pakt. Ja, op basis van meer informatie. Juist, er zit een hele wereld achter. Uitvliegen. Ja. Oké, er waren hier ook. Ja, Reinder. Ja, je zit als burger nu eventjes, hè? Ja. Nee, oh no, shit. Ik dacht, het is vooral nog even goed om de toevoeging te doen. Wat je natuurlijk wel, er wordt genoemd machine learning, maar dit is volgens mij nou typisch een casus die niet over machine learning gaat. Hè? Ja. Dit is juist op basis van een aantal factoren die experts hebben afgeleid van, oké, dus dit worden de criteria. Dus dit is een heel transparant algoritme gebaseerd op ervaringen. Daarmee zeg ik niet... Nee. Of het goed of fout is. Nee, maar ik denk dat het voor de zuiverheid wel goed is om het onderscheid te maken tussen machine learning algoritmes en door experts gecreëerde algoritmes. Okay. Wat dit is. Ja, Vincent, ik zag jouw vinger ook voor mij. Valt het met jou te praten over Roermond, of niet? Nee, moeilijk. Okay. Ik moet zeggen, ik denk dat, kijk, wat veel mensen vergeten, het algemene uitgangspunt in onze democratische rechtsstaat was van oudsher altijd dat een overheid pas inbreuk mag maken op de privacy van het individu bij een redelijke verdenking van een concreet strafbaar feit. Dat waren de oude beginselen in het strafrecht en in strafvordering 20, 30 jaar geleden, in de loop van 100 jaar ontwikkeld. Zijn niet zomaar ontstaan. En die beginselen komen steeds meer onder druk te staan. En dat moet je hierbij altijd in het achterhoofd houden bij al dit soort ontwikkelingen. Er wordt voortdurend telkens steeds meer ingezoomd op onschuldige mensen op dat moment nog, technisch gezien, om te kijken of zij misschien iets op hun kerfstok hebben, om ze volgens nader te gaan onderzoeken, om te kijken of ze misschien een misdrijf hebben gepleegd of fraude of wat dan ook. Dus je bent die oude beginselen ben je gewoon steeds maar aan het loslaten. Dat zie je op alle domeinen, politie, justitie, belastingdienst, grensbewaking, whatever. Mm-hmm. Als het zo snel gaat, de laatste 10 jaar, dan kun je afvragen waar het over 20, 30, 40 jaar eindigt. En als je de ontwikkeling doortrekt, dan ben ik daar niet heel erg positief over. Okay, maar dus? Zelfs met de best mogelijke waarborgen vind ik het een hele riskante onderneming. Vaak ontbreekt toch goede toetsing, externe toetsing, transparantie. Okay, gaan we het zo over hebben, over al die waarborgen. Maar ik hoor jou zeggen van ja, ik ben nog niet zo gerust. En Jacqueline wil even reageren. Ja, ik wilde het is wel maar een onderzoek. Ja, nou, ik werk ook niet in Roermond, wel in Rotterdam. Ik ben officier daar. En ik ben het helemaal niet eens met wat Vincent daarover zegt. En voor een deel ook niet wat Mark daarover zegt. Kijk, ik denk dat het gewoon onjuist is om te zeggen dat het een beginsel van ons strafrecht is. Dat de onschuldpresumptie inhoudt dat er overheid geen inbreuk mag maken op je grondrechten. Tenzij er een redelijke verdenking van een strafbaar feit is. Die redelijke verdenking, dat is de grondslag om iemand aan te houden. Hè? Dus...
gewoon tegen, door de politie te zeggen, je bent nu aangehouden, je gaat nu mee de cel in. Dat is daarvoor, dat is de onschuldpresumptie die er is. Het is altijd al zo geweest, volgens mij, dat de overheid binnen redelijke grenzen inbreuk mag maken op die grondrechten. En dat is gewoon bijvoorbeeld al het surveilleren, wat altijd al gebeurde op straat en nog steeds ook door de politie. Die kijkt gewoon rond wat gebeurt hier. En dat is in zekere zin ook een beetje inbreuk op je privacy. Je hoort op straat, hoor je ook ja, op een bepaalde manier te gedragen. Nou, we kennen allemaal die casus Roermond, denk ik, onvoldoende goed om nou precies te weten hoe het ook juridisch zit daar. Want ik hoorde Mark zeggen, die mensen worden aangehouden. Nou, ik kan me dat echt niet voorstellen als er niet een redelijke verdenking is dat er al iemand is beroofd daar. En ja, dat dus die desbetreffende persoon aan die beroving is te koppelen. Is dan de waarde van Roermond dat je weet naar wie je moet kijken, omdat hij misschien wel een winkel die stap legt? Misschien een ander, in het verlengde van. Ik heb ook wel eens een vraag gehad dat, zeg maar, dat iemand vanuit de politie roept, luisters, op de vrijdagavond met open avonden vinden er heel veel beroveringen plaats, dus daar moeten we personeel op zetten. Ja. Data heeft opgeleverd dat het niet op die vrijdagavond plaatsvond, maar juist op de donderdagmiddag. En niet op een doelgroep die vooraf gekend, althans bestempeld was, maar er was een hele andere groep. Dus dat voorzie ik ook in Roermond, hè. Daar komt data uit. En ik hoop dat ze in Roermond ook breder kijken. Ja. Waardoor je ook data krijgt dat men kan zeggen van, hey, ik vind niet alleen plaats bij die bij dat winkelcentrum of hoe of wat. We zien ook andere feiten. Ja. Ja, hoe mooier kan dat dan zijn in het verlengde van. En het onderzoeken, dat geeft aan het ticket. Of misschien juist ontlast het in die zin dat die hele aanname niet klopt. En juist dat al die berovingen door hele andere bevolkingsgroepen worden gedaan. Ik op zich denk ja. Het gaat er eigenlijk. Maar het gaat de goede kant op, wat jou betreft, of niet? Nou, ik ben niet tegen predictive policing. Begrijp mij goed. Ik denk dat het gewoon in het verlengde ligt van informatiegestuurde politie. En dat dat in die zin een nieuwe stap is. En ik vind ook, dat heb ik ook gezegd, hoe CAS wordt ingezet. Vind ik iets. Dat waardeer ik ten zeerste. Ik ben alleen bang. En de politie heeft daar toch wel een handje van, om altijd met veel bombarie en aplomp, als ze weer iets nieuws hebben ontdekt, dat groot in de pers te zetten, uit te rollen en dan te denken dat de criminaliteit daarmee voorgoed oplost. Maar dat is nog geen maar meer in juridische zin ben ik bang, en nu spreek ik even als jurist, dat de voorspellingen bijvoorbeeld in Roermond gewoon veel te generiek zijn. Omdat het gaat over Roemenen, Roemeense nationaliteit. En dan kom je, en nu spreek ik dus even als jurist, wel degelijk snel in gevaar met bepaalde waarborgen in het wetboek van strafrecht en strafvordering. Omdat het onschuldpresumptie, maar ook het redelijk vermoeden van verdenking eist dat je je specificatie wel zo specifiek mogelijk naar een persoon toe brengt. Yes. En op het moment dat je dus surveilleert op basis van nationaliteit of van auto's met een bepaald kenteken, denk ik dat je veel te generiek. Het houdt niet stand. Best, dan hou je dat nooit stand. Nee. Zo zit het niet in elkaar. En je moet. Of die een kaart is hier helemaal brengen. Ja. Dus dan vind ik dat we de kaars hier helemaal moeten brengen. Hoe die kennisregels tot stand zijn gekomen. Hoeveel transparantie erop is. Dat er helemaal ook een onderzoek meeloopt naar false positive en false negative. Dat we dat bij iedereen er ook neerleggen. Ja. Dat er ook politiek bestuurlijk mee wordt gekeken. Omdat we dat juist als proeftuin willen zetten. Om te kijken van, hey, waar lopen we nou tegenaan? Ja. En vinden we dit nou waard dat we dit doen voor winkeldiefstallen of dat we dit doen voor zakkenrollerij? Het gaat ook over proportionaliteit. Of zeggen we tegen de winkels, nou ja, vroeger bij de kijkshop hadden we helemaal nooit last van winkeldiefstal. Dus waarom moeten we dit allemaal doen? Dus het gaat veel meer over dat we duiding geven aan die proeftuin. En ik snap heus wel waar je heen wil. Maar dan moet je denk ik met een ander voorbeeld komen. Okay. Dat vind ik dan maar even een belangrijke vraag is dan, gunnen we het de politie en mensen die aan meehelpen om dit soort dingen wel te onderzoeken? Ook om misschien er vanaf te stappen als het straks achter de rug is, als we dingen ontdekken waar we zeggen, ja, dat kunnen we nooit stand laten houden voor de rechter. Ik vind het wel belangrijk dat het wel wordt onderzocht. Ik vind experimenten absoluut belangrijk. Alleen ik denk dat de ervaring wel heeft laten zien, en dat betekent ook met nieuwe wetgeving, dat een stap terug in Nederland niet heel snel gebeurt. Dus je bent bang dat het een eigen leven gaat leiden? Ja. Waarom? Kijk, we zijn hier met dat hele, ook die kennisregels. Hè, daar zijn we al 9 jaar geleden mee gestart in Zuid-Nederland als het over ladingdiefstallen ging. Nou, wat was er aan de hand? Hè? Er was ook een criminele bendes en die hadden dan het patroon, want dat is gewoon kennis wat je weet van de soort criminaliteit, dat ze de parkeerplaats op en parkeerplaats afreden. Dus op een snelweg reden zij 6-7 keer zeg maar, parkeerplaats op.
Nou, dan kun je ook camera's neerzetten met ANPR erop. Hè, van, dus een auto die en de ene parkeerplaats en de andere oprijdt. Nou, daar wil ik best wel een politiewagen naar toe sturen. Want dat is namelijk toch wel redelijk specifiek kenmerk van die soort criminaliteit. En dat we een paar keer ook hebben gehad, hè, dat iemand zijn ruitenwisser niet werkte. Dat klopt ook. Hè, dat is dan inderdaad die false positive die we dan hebben. Maar ik vind wel, hè, dat we wel zeg maar, dit soort dingen moeten gaan toepassen. Omdat die technologie er is er gewoon. En dan heb ik nog helemaal niet over het feit, hè, van dat al deze dingen gewoon buiten de politie door private organisaties ook allemaal toegepast worden. En hoe verhouden we ons daartoe? He, dat Terre soms dat al lang doet, internationaal. Okay. En dat we daarmee komen. Maar dan hebben we een heel ander terrein nog even. Oké. Okay. Laten we niet als politie straks achterlopen terwijl de rest van de wereld verder is. U wilde eerst. Ja, dan kom ik zo bij jou. Ja. Oh, wil je me vasthouden? Oh. Willem Mudder, gewerkt bij de Nationale Politie en bij de Koninklijke Marechaussee. Ik schets even een vrij realistisch voorbeeld. Met een erg platte, rechtschapen. Zet aan indicatoren. Een persoon reist uit. We beschikken over rechtens verkregen de data van de vluchtgegevens. We weten dat deze persoon naar een land vliegt waar cocaïne gesmokkeld wordt. We weten dat deze persoon voor een kortdurend verblijf naartoe gaat. We weten dat deze persoon gaat verblijven in een hotel die bekend staat als Slikkers Hotel. Dus waar mensen geholpen worden om bolletjes te slikken. En we zien de terugreis. En wat we willen is deze persoon eigenlijk behoeden. Dus er zit ook een ander karakter aan. Het is niet alleen de persoon aan willen houden en in willen sluiten. Maar je kan ook hem benaderen van een stuk behoeden van. Slachtoffer, ja. Want wat gebeurt er met een persoon als hij terugreist en het bolletje knapt terwijl hij in zijn maag zit? Dat overleeft hij niet. Ja. Dus op dat moment contact opgenomen met de officier van justitie. Wat kunnen we hiermee? En dan blijkt dus dat in Nederland ook de wetgeving daar eigenlijk nog wel wat op tekort schiet. Ja, is die al verdachte, ja of nee? Kunnen we, nou, laat hem toch eerst maar uitreizen. Met dus het risico dat als hij terugkomt, dat dit kan gebeuren. Daarmee zeggende dat we er ook juridisch nog niet zijn. En dat we ook echt moeten kijken naar de ethische karakter. En dan kom ik wellicht ook nog weer terug op het voorbeeld waar u mee begon over kinderseks-toerisme. Ja, exact. Goed, dat is leuk. We gaan niet alleen over waarborgen, maar het gaat ook over het mogelijk maken van het gebruik van de data. Rechtelijk eigenlijk. Ja. U was volgens mij al een tijdje degene die ook reageerde. Ja. Ja, twee dingen. Ik denk dat het opstellen van een model op basis van uiterlijke kenmerken te eendimensionaal is. Ik denk dat je dat moet doen op basis van gedragingen. Ik werk zelf bij een bank. Op het moment dat wij rules zouden gaan bouwen op Roemenen of Bulgaren of whatever geschreven, dat we dan al heel snel een hele slechte naam zouden krijgen. Maar die doen we wel op Bloemendaal en dergelijke allemaal. Wat zegt u? Bloemendaal pak je wel. Nou goed, oké. Okay. Ja. Maar goed, en een tweede deel is falsificatie. Als je niet doet aan falsificatie, dan ga je nat. En datzelfde geldt voor de bancaire sector. Alle rules die tot stand zijn gekomen zijn op basis van falsificatie tot stand gekomen. Zo zal dat ook met de modellen die bij de politie worden ontwikkeld moeten gaan. Ja. Je moet het wel teruggeven aan het systeem dat je een foute conclusie hebt getrokken. Anders blijf je erop op de doorgaan. Ja, oké. Je moet wel echt willen leren. Ja. Maar mogen we doorgaan met Roermond? Dan moeten we onmiddellijk mee stoppen. Mijn pleidooi nogmaals is voor om die waarborgen beter in te stoppen. En ook om te leiden dat voorspellingen leren, gewoon niet te generiek zijn. Dat is mijn grote zorg, het predictive policing. Ja, we hebben nog lang niet ontdekt hoe het eigenlijk goed kan, predictive policing. Ook op persoon. Ben je echt tegen persoon of ben je ook nog wel dat je zegt, nou, predictive policing op persoonsniveau zou wel moeten kunnen? Nou ja, kijk, de toekomst gaat natuurlijk gewoon worden dat we naar personen gaan. En dat gebeurt al in Chicago en New Orleans. Daar kijken ze dus al voor mensen die verdacht, maar die ook slachtoffer kunnen worden van vormen van criminaliteit. De voorlopige onderzoeken die daar zijn nogmaals dat er geen enkel bewijs is dat dat echt leidt tot een betere effecten of een daling van de criminaliteit. Chicago heeft
als een van de weinige Amerikaanse steden al 10 jaar te maken met een enorme stijging van criminaliteit. Ja. Het leidt er ook toe dat, en dan kom ik weer op het generieke, steeds meer mensen in de systemen in Chicago belanden, waar het politiekorps al lang niet meer is toegesneden om die personen allemaal, of verdachten allemaal, op een bepaalde manier te observeren of een goed recht aan te doen. Dus het systeem holt eigenlijk de politiekorps eigenlijk voorbij. Ja. Dat zie je in de Verenigde Staten gebeuren op het moment dat ze naar het persoonsniveau gaan. En dat blijft gewoon natuurlijk ja, iets om over na te denken, maar een gevaar waar wel boven het hoofd hangt. Ook met onderwerpen natuurlijk als terrorisme, want dat is natuurlijk het grote onderwerp waar we uiteindelijk willen naar persoonsniveau. Ja. In Frankrijk doen ze het ook al een tijd, maar er zitten al zoveel mensen in die databanken dat je dat al bijna niet meer voor de politie doende is om die in de gaten te houden of om een andere manier daar strafvolledig mee om te gaan. En dat wordt wel een grote uitdaging, denk ik, met de toekomst van predictive policing. Oké. Uitdagingen genoeg. Kelly, zie ik dat hij graag wil reageren. En dan gaan we zo naar de volgende ronde. Het gaat hier toch wel heel erg alleen over predictive policing. Ik wil toch wel benadrukken dat wanneer we het hebben over de toepassing van big data, of in ieder geval technologie, data science technologie, dat het ook gaat over hoe kun je netwerken in die enorme hoeveelheden data nu identificeren, zodat je inderdaad wanneer je het hebt over die grote groepen terroristen, weet wat nu het cruciale netwerk is, zodat je inderdaad niet overspoeld wordt. Dus het gaat echt niet alleen over predictive kant. En ik hoop dat we in de volgende stelling daar misschien ook bij stil kunnen staan. Het gaat niet alleen over predictive. En dat is altijd het risico in dit soort discussies. Het is een veelvoud aan instrumenten wanneer je het hebt over de inzet van data science. Oké, maar ik hoor jou zeggen, we kunnen ook beter analyseren, bijvoorbeeld. Ja. Nog los van de voorspellende waarde, ja. Maar een beetje een aansluiting, bijvoorbeeld wat je nu geeft, is een beetje een aansluiting op de discussie die hier net was. Dat gaat wel over voorbeelden van mensen of personen die we kennen, waar we een profiel van kunnen maken, van opgeloste zaken. Ja. Dat is een hele selectieve set van waar we informatie over hebben. Ja. Wel, want van die zaken daar maak je dat soort profielen op. Dus de categorie die je niet weet, of het deel wat je niet precies weet hoe dat werkt, dat zit daar al niet in. En dat is natuurlijk een behoorlijke bias in dat soort systemen, waar je dus op een of andere rekening voor moet maken. Maar dan hebben we het nu weer over een predictive systeem. Ja. Dus dat wil ik even. Nee, maar zo'n sociaal netwerk, dat is een heel mooi voorbeeld. Maar dat is gebaseerd op het netwerk wat je kent. Nou, wat je in kaart kan brengen. Dat is maar net ervan afhankelijk of je dat systeem voorspellend laat zijn over, oké, is dit een mogelijk netwerk wat relevant is? Ik heb het hier ook gewoon over het in kaart brengen van hoe vaak communiceert X met Y. Ja, en van mensen die je kent, dat bedoel ik. Dus van mensen die in het systeem zitten. Zeker. Nee, daarom, dus die categorie die er buiten valt, die zit er sowieso niet in. Dat klopt, maar je hebt altijd te maken met een crimineel netwerk wat je onderzoekt. Dus je moet altijd kijken wat zijn de hoofdfactoren. Je hebt natuurlijk altijd een groep die daar buiten valt. Maar het model draaien op de data die je hebt. Ja, maar dan hebben we het weer over model. Dat ja, maar dat is dat. Oké. Jij zegt het is altijd beperkt waar je mee werkt en dat brengt grote risico's met zich mee. Dat is eigenlijk al de crux. En dat deden we 30 jaar geleden ook. Ja, met ons gezond verstand. Ja. Maar in China, daar hebben ze alle data. Maar goed, daar zitten we ook niet op te wachten. We gaan naar de derde ronde. Dankjewel, Mark, voor jouw mooie bijdrage. Je hebt het begrip dirty data geïntroduceerd en daar moet je natuurlijk wat tegen doen. Mag ik de volgende vraag? Ja, welke waarborgen? Het woord privacy is eigenlijk nog nauwelijks gevallen, maar het moet toch wel een keer vallen vanavond. En het gaat echt in deze ronde gebeuren. Vincent Deur, privacy first. Je werkt elke dag aan de waarborgen voor onze privacy, volgens mij. Dat proberen we, ja. En je hebt ook een casus? Er is al een hoop gezegd en besproken vanavond. Ik geef aan de hand van steekwoorden wat dingen zeggen die nog niet gezegd zijn. Een casus die mij te binnen schoot bij het onderwerp big data is iets wat in 2011 vol in het nieuws kwam, kritisch. En destijds, sindsdien is het een beetje stil geworden. Dat is het camerasysteem Amigo Boras aan de landsgrenzen. Dat werd destijds ook met veel bombarie geïntroduceerd. Dat was eigenlijk de eerste manier van informatie gestuurd werken, in dit verband door de Koninklijke Marechaussee met name. Maar ook politie, IND, OM en AIVD zijn erbij betrokken en TNO. En het grote bezwaar destijds bij de introductie van Amigo Boras, als je op internet zoekt, dan moet je zoeken op apenstaartje Migo Boras. Dat is een heel high-tech camerasysteem, military grade, weet ik veel wat, hoe je het verder wil noemen. Maar het grote bezwaar destijds was het totale gebrek aan transparantie daarbij. Je moet je voorstellen dat het camerasysteem wordt nog steeds ingezet om heel veel verkeer, niet al het verkeer, maar ontzettend veel verkeer wat onze landsgrenzen passeert. Soms een aantal dagen per week 24/7 te screenen, te profilen, te monitoren op mogelijk afwijkend gedrag.
En denk dan aan ter bestrijding van illegale migratie, drugscriminaliteit, mensenhandel, wapenhandel en dat soort dingen. En ook contraterrorisme en inlichtingenwerk. En het grote bezwaar bij de introductie en nog steeds is het totale gebrek aan transparantie. Hoe werkt het systeem precies? Welke databanken worden überhaupt gebruikt? Dat is nog steeds onbekend. De algoritmen, er is vrijwel niks over bekend. De effectiviteit van het hele systeem is tot op heden ook nog steeds grotendeels onduidelijk. Er waren de eerste jaren ook twijfels over. Ik vraag me af hoe het daar nu voor staat. De discriminerende werking van het systeem is al jarenlang eigenlijk een doorn in het oog van de meeste mensenrechtenjuristen op dit onderwerp. Er is nog steeds geen specifieke wetgeving over, geen specifiek beleid. Althans wel wat beleid, maar niet veel. Dit soort dingen worden vaak gebaseerd dan op een soort van algemene vangnetbepaling, de artikel 3 van de politiewet. Dat geldt voor meer dingen, bijvoorbeeld ook preventief fouilleren, trajectcontroles. Alles wat op een hele vergaande manier potentieel kan worden ingezet, bestaat dan geen specifieke wettelijke basis voor. Maar goed, dat is weer een discussie apart. Daar komen ook zeker nog rechtszaken over, misschien ook over dit camerasysteem. Het hangt wel nog steeds in de lucht. Wij hebben het jaren geleden aangekaart al bij het VN Mensenrechtencomité in Genève. De komende zomer in juli zal dit worden behandeld door dat Mensenrechtencomité in Genève. En de voornaamste vragen die ze daar hebben zijn, wat zijn nou precies de privacywaarborgen bij dit systeem? Graag meer transparantie van de zijde van de Nederlandse overheid. Dus dat staat nu al op de agenda, samen met nog 30 andere onderwerpen. Want het is een heel breed, periodiek soort van mensenrechtenexamen voor heel Nederland. Komende zomer, houd dat in de gaten. Er was ook eerder kritiek op van Duitsland en de Europese Commissie. Mede daardoor is het systeem iets wat ingeperkt in 2012. Maar desondanks toch met veel bombardie gelanceerd. Destijds met zelfs uitnodiging van de internationale pers. Allerlei landen waren geïnteresseerd. En waar ik dan altijd wel ook bang voor ben, is dat dit soort systemen ook vervolgens kunnen worden geëxporteerd naar andere landen wereldwijd. En dat is ongetwijfeld al gebeurd. En dat zie je vaak bij surveillance technologie, software en surveillance hardware. Het wordt ontwikkeld. Het wordt in ons land misschien nog tot op zekere hoogte legitiem ingezet. Maar het wordt ook geëxporteerd. En hoe wordt het in het buitenland ingezet? Daar hebben we geen zicht op. Wij als Privacy First zijn altijd voor privacy by design. Het inbouwen van de privacy in de techniek zoveel mogelijk. In de software en ook in de hardware. Middels de encryptie. En dan heb ik het over state-of-the-art encryptie. Compartimentering en dat soort dingen. En bij big data, wij zijn bij voorbaat niet tegen het gebruik van big data als Privacy First. Maar dan het liefst wel zoveel mogelijk geanonimiseerd. En op een geaggregeerd niveau, dus op een hoger collectief niveau. Big data kan natuurlijk in tal van domeinen waanzinnig mooie toepassingen hebben. Denk met name ook aan de wetenschap, de medische wetenschap, astronomie, et cetera. Hoe meer data, hoe beter in dat verband vaak. Maar als het gaat over opsporing en vervolging, contraterrorisme en inlichtingenwerk, dan wordt het vaak wel tricky. Als je gaat inzoomen op persoonsniveau en extreem gedetailleerde profielen van mensen kan opstellen die ook een voorspellende waarde vaak hebben. En veel meer over die mensen zeggen dan ze dat tot dat moment zelf überhaupt over zichzelf beseffen. Misschien ook helemaal niet willen weten. En er kan ook natuurlijk een sturende werking van uitgaan. Het is al eerder vanavond een paar keer genoemd. Het risico van een self-fulfilling prophecy of een soort van digital straitjacket waarin je terechtkomt. Of sociale stratificatie, om een dure term te noemen, meer sociologisch perspectief. Het kan heel veel dingen in de maatschappij verder verankeren, waar we niet blij van worden. Nog verder verankeren door middel van dit soort technologieën. Als Privacy First zijn we nogmaals niet bij voorbaat tegen big data, maar pas het dan wel in dit verband zoveel mogelijk geanonimiseerd toe en op geaggregeerd niveau. En mocht je dan dit soort dingen willen exporteren, exporteer het dan met privacy by design. En niet zonder dat. Dit is trouwens ook weer een discussie die op Europees niveau speelt, met name over surveillance software, waar eigenlijk denk ik paal en perk aan moet worden gesteld als je kijkt naar export, zeker naar bepaalde landen. Een voorbeeld wat ik kort wil noemen. Een systeemrisico-indicatie, dat hebben jullie allemaal ongetwijfeld ook gehoord. Ik ga het daar vanavond bewust even niet over hebben, want we zitten hier met politie en openbaar ministerie. En Siri speelt zich voornamelijk af in het domein van belastingdienst, sociale diensten en fraude in dat verband. Maar ik wil het wel even kort genoemd hebben.
Dat is wel een, ook ik denk een heel zorgwekkend systeem. Speelt nu een grote rechtszaak over. Ja. Mede aangezwengeld door Privacy First. Daar zal waarschijnlijk deze zomer een zitting plaatsvinden. Zelfs vanuit de VN is er inmiddels interesse in die zaak. Dus dit wordt niet zomaar een zaak. Dit kan een zaak zijn die ook een precedentwerking kan hebben. Misschien zelfs wereldwijd een voorbeeld kan gaan stellen van tot hier en niet verder. Of het moet enigszins worden ingeperkt. We zullen zien hoe het gaat. Wat ons betreft wordt het hele systeem afgeschaft. Omdat er eigenlijk alle waarborgen grotendeels gewoon ontbreken. Toen ik werd uitgenodigd voor deze avond, toen schoot me ook iets te binnen van jaren geleden, toen ik onderzoek deed op het terrein van biometrie. Het kunnen herkennen van mensen aan unieke lichaamskenmerken. Denk aan je gezicht, je hand, maar ook dingen als je loopbeweging en zelfs de manier waarop je swipet over je telefoon. Dat is allemaal biometrie en DNA in bekende vorm. Over DNA gesproken, de nieuwe korpschef van Amsterdam sinds vandaag, Frank Pauw, lanceerde in 2011 het idee om de hele bevolking in een nationale databank te zetten. Destijds werd hij daarop teruggefloten door minister Opstelten zelfs. Ja. En ik hoop dat hij inmiddels wat ouder en wijzer geworden is en het plan niet nog steeds heeft of dat idee. Frank Pauw, we openen binnenkort te ontmoeten voor een kennismakingsgesprek hier in Amsterdam. Maar een ander onderwerp wat mij te binnen schoot was, wat misschien leuk is voor sommigen van jullie om eens nader te researchen. Het Super Identity Project. Dat was een project jaren geleden van eigenlijk een Brits-Amerikaans project van een aantal Britse en Amerikaanse geheime diensten en politie en justitie in samenwerking met Britse en Amerikaanse universiteiten om aan de hand van zoveel mogelijk data en zoveel mogelijk gegevens van mensen, biometrie, maar ook cybermetrie, de manier waarop je gedraagt op het internet, tot en met avatars op websites aan toe van mensen. Alles wat je op internet doet. Biografische gegevens, dus wie ben je, wat is je levensloop, wat is je verhaal, wat is er over jou bekend. En psychologische profielen van mensen. Om al die data met elkaar te combineren. Ik zeg het verkeerd, om aan de hand daarvan psychologische profielen te kunnen opstellen. Van ieder willekeurig onderzoeksobject. Dus een naam op internet, een avatar op internet, een anoniem, een pseudoniem, iemand op internet, iemand die je in het wilde weg op straat ziet of op een luchthaven. Ja, dat is echt, ik denk van als je het hebt over een Big Brother project. En dit was echt een heel serieus project, hè? Het was. Ja. Grootschalig gesponsord, voornamelijk vanuit Homeland Security. Ja. Ik weet niet of het nog steeds loopt. Dit soort projecten worden dan vaak stopgezet en lopen dan volgens onder de radar weer door. En veel dingen die ontwikkeld worden zijn 10 jaar verder dan we nu weten. Voornamelijk bij defensie en in de inlichtingenwereld zijn vaak dingen 10 jaar verder in ontwikkeling dan wat er openbaar bekend is en wat er bijvoorbeeld ook commercieel beschikbaar zou kunnen zijn. Dat is ook altijd wel het enge met dit soort dingen. Dus we weten überhaupt eigenlijk nog niet goed waar we over praten en wat er allemaal mogelijk is momenteel. Sorry? Heb je dat gevoel in Nederland ook? Nou, in Nederland gaat het wel hard de verkeerde kant op. Het is een beetje gek. In Nederland hebben we eigenlijk een dubbel gevoel als Privacy First. Aan de ene kant zijn er heel veel positieve ontwikkelingen de laatste jaren. Denk aan de nieuwe AVG en de nieuwe Europese politierichtlijn. Een tal van andere initiatieven. Een toenemend privacybewustzijn in Nederland onder de bevolking. Veel aandacht bij de media en ook in de politiek. En als Nederland hebben we eigenlijk alle randvoorwaarden om een privacygidsland te kunnen worden. Als je kijkt, we zijn een rijk land. We hebben de kennis, de capaciteit, de universiteiten. Het collectieve bewustzijn wat groeiend is onder de bevolking. Ook de ambitie, zelfs bij het kabinet, om een privacygidsland te kunnen worden. Dus al die randvoorwaarden zijn er. Dus ik denk met landen als Duitsland en tot een paar jaar geleden tot de aanslagen in Brussel, ook België, kan Nederland echt een privacygidsland worden. Dat is trouwens het strategische doel van Privacy First, de strategische missie van ons. Okay, mogen wij met jou ook in debat? Of ja, sorry, ik wil nog een paar dingen noemen, want ik moest het eigenlijk hebben over de waarborgen. Wat altijd bij ieder project, big data project en ook artificial intelligence, ik denk bij voorbaat onomstotelijk moet vaststaan, is dat er echt een noodzaak is om daarmee aan de slag te gaan. Is het noodzakelijk? Is het proportioneel? Zijn er geen lichtere middelen denkbaar om het legitieme doel te bereiken? Moet je per se big data inzetten om een bepaald beleidsdoel te halen? Kan het niet ook op een andere, lichtere manier? Daar moet je denk ik altijd wel open voor blijven staan voor die vraag. Er staat altijd op gespannen voet, vaak met, is al eerder genoemd, de onschuldpresumptie, het recht op een eerlijk proces, het verbod van discriminatie, stigmatisering van bepaalde bevolkingsgroepen, is altijd een risico. En we hebben het bij Big Data altijd over kansberekening, dat moet je altijd in het achterhoofd houden. Het is geen zwart-wit verhaal, er zullen altijd false positives en false negatives zijn, dus mensen die ten onrechte wel of niet als verdachte worden aangemerkt.
Dat kan heel makkelijk leiden tot automatische besluitvorming. In ieder geval tot semi-automatische besluitvorming. Dus dan kom je toch in een soort, ja, soort een sturende werking, gaat er vanuit. Is trouwens ook vaak het doel van al dit soort projecten om daarmee sturingsinformatie te krijgen. Heel nuttig en legitiem vaak. Maar het ontspoort soms als het te veel dan op de persoon telkens inzoomt. Wij zijn als Privacy First altijd voor zoveel mogelijk transparantie en goede checks en balances. Extern toezicht, dat ontbreekt vaak ook. Goed zo. En zo niet, ja. Dan zullen wij daar nog stevig rechtszaken over voeren in de toekomst. Ja, Oké. Dat is goed te weten. Maar misschien kunnen we dat voorkomen vanavond. Door eens even te kijken welke waarborgen andere mensen ook in beeld hebben. Maar ik begrijp dat als eerste Jacqueline Monders misschien even wil reageren. Jacqueline krijgt de microfoon. Ja. Officier ook volgens mij. Ja. Ja, ik ben gevraagd van tevoren. Hè. Dus niet dat wij nu ineens contact hebben in ons hoofd of zo. Ik denk eerlijk gezegd dat we het over meer punten nu toch weer eens zijn dan ik van tevoren dacht. Want proportionaliteit en subsidiariteit is gewoon echt zo'n grondbeginsel van ons strafrecht. Dat in elke inzet, hè, wat we ook doen in mijn bevoegdhedensfeer, als de politie mij belt, mogen we dit of dat doen, is het eerste wat ik vraag, wat is nou je verdenking? Hoe erg is dat feit? Wat wil je doen? Hoe zwaar weegt die ingreep? Ja, kunnen we dat verantwoorden? En dat is één ding. Maar wat ik wel eigenlijk, waarborg van een eerlijk proces, ook toch van privacy, dat is allemaal dingen die we ook in die afweging ook meenemen, die eigenlijk ook ten grondslag liggen aan onze wetgeving, maar natuurlijk ook aan het EVRM. En dat zijn ook beginselen in gewone strafzaken die ik zelf voer, die ik gewoon in de rechtszaal dan uitleg hoe dat dan in dit geval uitwerkt. Maar wat ik wel mis in het hele betoog is het slachtofferperspectief. Dat kwam eigenlijk wel in de eerste ronde aan de orde. Ook bij mensenhandel en ook kinderporno en kindergrooming en kindersekstoerisme en zo. Dat zijn typisch volgens mij misdrijven die we niet kunnen oplossen als we niet big data analyses doen. En dat komt gewoon puur omdat die slachtoffer zelf niks zeggen. Hè? Even niet gearticuleerd genoeg zeggen om voor ons om stevig onderzoek op te starten. Dus je moet het eigenlijk halen, de criminaliteit, vanuit onze terminologie is dat. Wij moeten op zoek gaan, waar is die criminaliteit? Dat zit ook op het dark web dingen. Ik ben zelf cyberofficier, dus dat is mijn wereld waarin ik mijn misdrijven moet gaan vinden. En er is eigenlijk niemand die het ons kon vertellen. En het is wel heel erg nodig, Fred zei het ook al in zijn inleiding, vind ik als rechtsstaat dat wij ook die slachtoffers beschermen. Ik doe zelf die slachtoffergesprekken als mensen er is wat gebeurd. En die komen aan mij vragen, hoe kan het nou, hoe kan het dat ik niet beschermd ben? Hoe kan het dat dit is gebeurd? Dat doet echt gewoon eerlijk pijn om dan te moeten zeggen, ja, we hadden misschien de informatie wel gehad, maar we hebben het gewoon niet gedaan, want we wachten totdat het moest gebeuren. Oké. En jouw pleidooi is dat we voor kinderporno, mensenhandel, veel meer gebruik moeten gaan maken van big data. En de vraag is of daar bijvoorbeeld met jou over valt te praten. Of dat mensen hier ook zeggen, ja, inderdaad, daar moeten we wat minder scrupules hebben, gezien het belang van het slachtoffer. Ja. En dat is eigenlijk wat je zegt. Ja, valt er maar nu over te praten, want die was een beetje kritisch in het begin. Maar ja. Ik denk inderdaad dat als je uitgaat van het slachtoffer en als je bijvoorbeeld met outlier detection op zoek gaat naar slachtoffers en vanuit daaruit gaat werken, denk ik dat het hele privacyverhaal een stuk minder ernstig wordt. Als je al een slachtoffer hebt en je gaat van daaruit kijken wie dan de daders zijn, denk dat je dan veel, veel eerlijker bezig bent dan dat je gewoon eigenlijk bij wijze van spreken een gigantisch wijd net uitgooit en alles probeert te vangen wat los en vast zit. Wat natuurlijk prima mogelijk is. Je kunt simpel een algoritme schrijven die dat doet, maar je vangt daar veel te veel. Dus op die manier zou ik daar wel echt een sterke rol voor AI in kunnen zien. Ja, als je dat op die manier. Dan ben ik wel even benieuwd. Word je dan nu gehinderd, zeg maar, als het gaat om dit soort slachtoffers helpen op de manier zoals je wel met big data? Dat er nu wetgeving, privacyrichtlijn of andere zaken in de weg staan om dit soort situaties op te lossen? Ja, ik denk het eigenlijk wel. Ik moet eerst. Ik moet een slachtoffer hebben, maar die moet echt ook bij mij dan komen vertellen. Ja. Wat er is gebeurd. Er moet eigenlijk een aangifte zijn. Of op een andere manier moeten we dat weten. Maar nou is het juist zo bij dit soort slachtoffers van mensenhandel, van kinderen uit het buitenland, die komen mij dat niet vertellen. Nee. Dus je moet wel een breed net uitgooien. Maar je kan dan toch juist op zoek gaan naar die slachtoffers en niet naar daders. Dat is wat ik bedoel. Op zoek gaan naar slachtoffers, als je dan een false positive hebt, dat is niet zo erg. Op zoek gaan naar een dader en je hebt een false positive, dat is veel erger, denk ik. Aha. Je moet big data de slachtoffers opzoeken. Dat is eigenlijk wat je zegt. Omdraaien. Ja, er komt hier een reactie. Wim.
Ik wijs even naar mijn buurman. Omdat dat voorbeeld wat hij had, dan ben je en slachtoffer en dader tegelijk. Ja. Snap je? Dus het is, wat dat er gaat, is het niet zo makkelijk, hè, door te zeggen, er is daar een dader en er is hier een slachtoffer. Maar dan vang je toch ook die dader als hij tegelijkertijd dat ook gaf mijn buurman is. Net als voorbeeld, hè, dat dan eigenlijk het instrumentarium er niet is om echt ook iets te doen stoppen. Omdat je eigenlijk dan niet conform het juridisch kader werkt. En het enige, en dat het pleidooi wat aan de voorkant door Fred Westerbeke en nu weer wordt gedaan, was, je moet niet alleen naar de juridische context kijken, maar je moet ook de maatschappelijke context mee laten wegen van, en wat is hier nou te doen? Wat is nou hier eigenlijk recht doen? Wat is hier rechtvaardig in? En dat heeft een juridische annotatie, maar ik vind dat daar ook een maatschappelijke annotatie op moet zitten. En vandaar dat we hier debat hier ook voeren, hè, van is de juridische context, levert die ons nog wel op, hè, wat de maatschappij eigenlijk van ons wil? Ja, en de vraag is wat de maatschappij wil. Misschien dat u vanuit maatschappelijk perspectief spreekt. Ja, maatschappelijk. Ik moet zeggen dat ik vind onder de casus van die European Convention of Human Rights, ja, ik vind dat wel zo is. Dat bepaalde fundamentele rechten met elkaar in bepaalde contexten wel in conflict gaan. En dat als een geheel, dat is, vind ik persoonlijk, die onafhankelijke juridische review is de laatste, zeg maar, gatekeeper om de balans te kunnen behouden. In mijn cursus, we hebben ook heel grondige de Sweetie cases bestudeerd. Maar mijn persoonlijke twijfeling is, oké, stel je voor dat je bepaalde uitzondering voor kinderporno, seksuele misbruik, die soort cases maken. Maar waar houdt die grens op? Hebben wij dan niet de risico dat wij een keer van de Pandora box opent en dan kunnen we niet meer dicht doen? Dat is echt een fellow jurist voor mij, dat is een grote vraagteken. Het lijkt alsof dit voor jou bedoeld is, Jacqueline. Je opent een doos van Pandora als je hiermee aan de slag gaat. Ja, ook dat is iets wat op zich wij juristen natuurlijk altijd de afweging moeten maken. Hè? Voor welk geval zet je wel bevoegdheden in en voor welk geval niet. Dus je weegt altijd de ernst van het delict. Maar ook kun je het inderdaad op een andere manier opsporen. En het is gewoon echt zo dat kinderporno-makers heel slecht zijn op te sporen. Die verhullen zich achter allerlei anonimiseringstechnieken. Die zitten op zwaar beveiligde dark websites waar wij gewoon eigenlijk niet bij kunnen. We weten gewoon die identiteit. Je moet daar eigenlijk met andere middelen proberen om dat te vinden. En die doos van Pandora, ja, daar moeten we met z'n allen heel alert op zijn. En ik vind, nou, de rechter moet dat altijd toetsen. Is dat in dit geval dan goed gegaan? Oké, maar je moet niet uit voorzorgsprincipe zeggen, nee, dat doen we niet, dat mag toch niet. Maar is dat ook een andere oplossing om burgers, individuele burgers te versterken? En voor mij, transparantie gaat niet alleen maar over informeren of procestransparantie. De echte transparantie voor mij kan je alleen maar bereiken doordat iedereen goed geïnformeerd wordt en laten zichzelf bepalen wat is het beste voor haar of voor hem in die situaties. En om heel concreet, elke keer als ik alleen reis vanaf Beijing naar Amsterdam, ik ben ook ingeburgerde Nederlander, maar als ik alleen reis, dat weet ik 100% zeker, word ik gecontroleerd in de grens voor mijn koffer. Want ik hoor bij de doelgroep. Alleenstaande Aziatische vrouw met een groot koffer. Dus ja, goed. Als ik met mijn man reis, die is een blanke, witte, lange Nederlandse man met blauwe ogen, worden wij nooit gecontroleerd. Terwijl wij 3 grote koffers meeslepen vanaf China met grijs gebied. In dit geval zou ik als een burger heel graag willen mijn persoonlijke data delen aan die grenscontrole officer, zeg maar. Kijk naar mijn salaris, kijk naar mijn huwelijksrelatie, kijk naar mijn leven. Kijk naar mijn opleidingniveau, heb ik enige reden om 10 RMB dollar nep Louis Vuitton te kopen en dan naar Nederlands mee slepen. Okay. Dat wil ik graag doen. Maar goed, ik vind dat de GDPR echt moet, dat is de bedoeling, om dat optie, de beslissing, de kracht aan individuen te geven. En niet laten iemand anders bepalen wat is goed voor mij of goed voor jou is. Dat is interessant. Als ik als burger mijn data geef, word ik minder gediscrimineerd.
Dat is betoog. Ik wil nog wel kort iets toevoegen. Wat ik vergat te zeggen. Wat vind je van het betoog? Vind je dat? Heeft ze gelijk? Ja, tot op zekere hoogte kan ik er wel mee gaan. Maar ik wil iets heel anders benadrukken. Oh ja. Dat is wel jammer. Ja, sorry. Ik zat even na te denken over wat ik wilde gaan zeggen. Wat wij als Privacy First ook wel erkennen is dat de ergste privacy schendingen zijn vaak dingen als woninginbraak, lichamelijke mishandeling. Dat zijn vaak de allerergste privacy schendingen die er zijn. Of geestelijke mishandelingen, wat dan ook. Dat valt ook onder het recht op privacy. Het recht op lichamelijke integriteit valt ook onder het recht op privacy. En ook onder ons werkterrein. Daarmee onderscheiden we ons trouwens van veel andere organisaties, want wij hanteren een hele brede definitie van het recht op privacy. Een mensenrechtelijke definitie. Ook het recht op lichamelijke integriteit. Dat maakt het dus zo lastig. Daarom is het vol met dilemma's. En weten wij als Privacy First ook niet altijd meteen het antwoord te geven, want het zit vol met dilemma's, ook voor ons. Maar wat je wel altijd in het achterhoofd moet houden is, als je iets doet bij je opsporingswerk of vervolging, target alleen die personen waarvan je echt vrij zeker weet dat er iets aan de hand is, en laat zoveel mogelijk andere mensen zoveel mogelijk met rust. En dat kon je doen door middel van anonimiseringstechnieken of pseudonymisering. Okay, dat hebben we gehoord, ja. En dan kan je dus wel de grote groep zoveel mogelijk met rust laten. Ja. Het is fijn dat je dat zo noemt, hè? Dat je die lichamelijke integriteit ook echt een privacy inbreuk noemt. Hè? Dat is nou het. Precies. En volgens mij moet je daar nog een keer het gesprek dan met Frank Pauw over gaan. Hè? Die zegt alleen maar van, die DNA die is veilig in die bank van Nederland, want we hebben daar ook allerlei waarborgen op. Hè. En daarmee voorkomen we dat mensen die eigenlijk gewoon dader zijn, en wellicht ook nog een tweede of een derde daad daarin doen, in die lichamelijke integriteit van anderen, die kunnen we dan gewoon aanhouden, daar kunnen we een vervolging opzetten, daar kunnen we een berechting opzetten. Dat is wat die eigenlijk wilde. Dus in die zin vind ik dan wat ik een goed. Want je zei, goh, dat is precies wat we niet willen. Terwijl ik nou juist denk, wat je nu zegt, van ja, maar de belangen van slachtoffers, die moet ik wel eventjes dienen. Want dat is namelijk een enorme privacy-inbreuk. Dat is precies wat Frank Pauw eigenlijk bedoelde met die DNA-bank. Maar volgens mij gaan ze koffie drinken. Ja. Toch? Ja, deur is al geopend. Ik heb een vraag, joh. Je zei, Nederland moet een privacy-gidsland worden. Ja. Worden we dan ook een veiliger land? Ik denk het wel. Ik denk dat die twee vaak hand in hand gaan. Ja. Zeker historisch gezien natuurlijk. Ik zelf vind dat veiligheid kan ook zijn, je persoonlijke veiligheid tegenover een alwetende staat met te veel macht. Vorig jaar hadden we iemand die zei, privacy is de schuilplaats van het kwaad. Hij is er vanavond geloof ik niet. Ja. Wat zeg jij dan? Dat was de vorige korpschef van Amsterdam. Zei Nee, dat was gewoon een inwoner, hè, voor alle duidelijkheid. Ja, een bezoeker. Ja, hij zei het ook, die korpschef. Ja. Dat zijn natuurlijk allerlei drogredeneringen. En dan maak je het weer zwart-wit. En dan polariseer je het ook te veel. Daar bereik je helemaal niks mee. Het is juist de kunst om die dingen met elkaar in hand te laten gaan. Ja. Alle mensenrechten gelijkelijk, zoveel mogelijk gelijkelijk toe te passen. Okay. En met elkaar in balans te brengen en te houden. En dat is niet makkelijk. Maar het moet wel gebeuren. En dat is een uitdaging. Dat is ook een intellectuele uitdaging. Ja. En overal is men daarmee bezig. Ook bij het ministerie van Justitie om hier goede oplossingen voor te vinden. En het is dat doe je niet zomaar even in een dag en een nacht. Daar gaat veel tijd over. Ja. Zijn er mensen die nog een vraag hebben? Of een opmerking? Een vraag aan de technische studenten die hier in de zaal zitten. Er werd net genoemd, ga dan met techniek op zoek naar die slachtoffers. Zien jullie nu ook mogelijkheden om, wanneer we hebben het hier over privacy, zien jullie nu ook mogelijkheden als je het hebt over die privacy enhancing technology, die uitlegbaarheid waar we het over hebben gehad, om dat soort systemen naast de mogelijkheden die AI op instrumenteel niveau biedt, maar ook systemen te ontwikkelen op waarborgniveau. Hebben jullie daar ideeën bij? En er zitten allemaal daar, begrijp ik, de technische studenten. Of zitten ze hier ook? Nee. Ja. Ik ben bestuurskundige, dus ik denk niet dat Dan ben je nog geen techneut. Nee, geen data scientist, data miners en anderen. Nee, die zijn er. Ja, daar is er een. Maar wat is precies je vraag? Of jij ook mogelijkheden ziet. We hebben het hier met z'n allen over rechtsstatelijke waarborgen. Wat je ziet is dat de AI natuurlijk heel erg. Oh ja, je kan informatie aan elkaar knopen. Kun je netwerken mee ontwikkelen. Nou, allemaal supermooi. Sky's the limit. Maar waar ik nou benieuwd naar ben. Is het ook mogelijk om met diezelfde technologieën waarborgen te creëren. Die meelopen eigenlijk naast die technische toepassingen. Nee.
Oké, en hoe kijk je dan aan tegen de white box technology en privacy enhancing technology, waar toch ook veel over gepubliceerd wordt in jullie vakgebied? Het is vooral vanuit ontwikkelingsoogpunt gewoon ontzettend moeilijk om apps te ontwikkelen die volledig doorzichtig zijn met betrekking tot privacy. Daarnaast is het al te laat, denk ik, op dat gebied. Er is zo verschrikkelijk veel data gewoon te kopen van iedereen op het dark web. Dat is bijna niet meer tegen te houden. Het enige wat we daaraan kunnen doen is op een andere manier met je data omgaan en besluiten je data niet meer te delen. Maar dat zie ik dus niet gebeuren als die mevrouw al zegt, nou, ik wil graag mijn data delen. Ja, ja. Als 70% van de bevolking dat zegt, is dat de norm en dan ben je verdacht per definitie op het moment dat je dat niet doet. En daar zijn we al, dus ik denk nee. Maar je treft het nu heel algemeen. Als ik jou als Openbaar Ministerie en Politie vraagt, zou je kunnen bijdragen aan de ontwikkeling van privacy enhancing technology in de zin van, we hebben het net gehad over pseudonymisering, anonymisering. Ja. Tim Berners-Lee heeft net iets gelanceerd met betrekking tot een nieuw soort internetports. En op zich, technisch gezien, zie ik dat wel als oplossing voor het probleem voor alles wat dat betreft. Maar ik denk niet dat het breed omarmd gaat worden als daar niet een of andere killer app voor komt die dat ineens lanceert. Ja. Oké. Er is hoop, als we hem allemaal kopen, dan wordt het wat. Ja. Ja. Ik denk eigenlijk dat we willen ons allemaal veilig voelen in ons land. Maar we willen ook allemaal, nou, dat spreekt niet voor allemaal, maar over het algemeen wil je wel dat je privacy gewaarborgd wordt. Maar volgens mij is het inderdaad de technologie en ook wat er allemaal aan data beschikbaar is al zo groot. En er zijn al zoveel andere partijen hiermee aan de slag, die ook hun eigen modellen hebben. En data is ook al overal te krijgen. Dan denk ik dat je het beste kan investeren in dat inderdaad zo'n kassysteem van de politie om... Er zijn heel veel mensen die heel veel dingen weten en heel veel kennis hebben om juist die kennis op de juiste manier in te zetten. En volgens mij is inderdaad het Openbaar Ministerie daar best wel open mee om daar juist een goede weg in te vinden. Dus binnen het domein van politie en OM, je moet vooral hiermee doorgaan, want daar heb ik wel vertrouwen meer in. Meer om kennis te bundelen en in te kijken van hoe krijg je dat ook op een bepaalde manier transparant en hoe kunnen andere partijen daar ook in mee kijken. Toetsbaar met juridische waarborgen. Oké. U, en dan kom ik daar nog eventjes. Ja. Die meneer. Ja. ik denk dat het ook belangrijk is om een onderscheid te maken. Voor mij als burger zijnde gaat wat de overheid doet met mijn data, daar zit een waarborg aan verbonden. Ja. Dus in die zin heb ik daar veel meer vertrouwen in. En ik denk dat veel van de gevoelens van onvrede over je eigen privacy, over je eigen data, ook juist bij particuliere bedrijven zoals Google of Facebook vandaan komen. En ik denk dat daar juist een grote gap zit en dat we dat niet te veel moeten verwarren met wat de overheid met die data doet. Dus het is belangrijk om dat onderscheid te maken. En vooral die waarborgen in het publieke domein echt te koesteren. Zodat het vertrouwen niet verloren gaat. Gelden zeg maar in het private domein. Vind je dat dan ook echt gidsland moeten worden? Om dat vertrouwen absoluut te verdienen. Vind jij dat we privacy gidsland moeten worden dan? Ja, zeker. Ik denk dat wij daar een heel mooi voorbeeld. Maar ik denk wel dat we dat op grotere schaal moeten aanpakken. Dus minimaal op EU-niveau. Want anders gaan we de bedrijven daar niet toe dwingen, denk ik. Begint in Nederland misschien dan. Oké. Maar zie je, jij nog eventjes, dan gaan we afronden. Ik zal toch een poging om een vraag te beantwoorden. Oh, kijk. Ja. Ik ben van de TU Delft, maar ik ben technisch bestuurskundige. Die zijn daar ook, een beetje zwarte schaap in Delft. Maar wat wij leren is dat de mens echt onderdeel is van een technisch systeem, sociotechnisch systeem. En daarom denk ik dat we juist niet sec in de technologie de oplossing moeten zoeken voor uitlegbaarheid of waarborgen. Maar... als ik iets mag opperen, ik heb gehoord dat er meerdere mensen hier van de politie zijn die dan niet aan het project in Roermond bijvoorbeeld werkten. Wat we in Delft proberen te doen is heel iteratief te werken. Dus kijken, werkt het? Is het effect wat we wilden zien, kunnen dat ook daadwerkelijk meten? En zo niet, dan gaan we iets anders proberen. Dus ik stel voor, misschien moet het project in Roermond in de proeftuin heel open gepubliceerd worden. Kijken wat de uitkomsten zijn. De regels die daarbij gebruikt zijn in het publieke domein en bij het volgende debat in deze vorm besproken worden. Ja. Want dat zou heel erg helpen om als sociotechnisch systeem verder te komen. Ja. Je beschrijft precies wat volgens mij het idee is van Roermond, maar je niet wordt gepercipeerd in de media op dit moment. Maar hij zegt, maak van de proeftuin een volkstuin. Hè. We kunnen er allemaal in wieden. Dat is toch wat anders. Mag ik even iets zeggen namens de media? Ik werk voor de NOS. Okay. En het is bijzonder lastig om van de overheid, welke overheid dan ook,
iets van informatie te krijgen over de werking van algoritmen. Dus dat helpt ook niet mee. En Roermond, ik ben daar zelf niet mee aan de slag geweest. Maar in het algemeen geldt, gaat het over algoritmes, dan gaat de deur eigenlijk op slot. Dus dat vind ik echt jammer. En ik zou je eigenlijk wat hard willen drukken. Breng daar meer over naar buiten, want wij willen dat heel graag weten. Oké, vanwaar die voorzichtigheid? Vanwaar die voorzichtigheid? Want die... Transparantie, groot voorstander van. Maar je moet je ook bedenken dat we natuurlijk niet over alles transparant moeten kunnen zijn in het kader van het opsporingsbelang. Dus dat is ook een afwegingspunt aan de zijde van OM en politie. Accepteer je dat? Dat je zegt, ja, het opsporingsbelang vraagt dat je... Ja, maar we zien wel dat het een paar stadia daarvoor eigenlijk al stopt, hoor. Met die openbaarheid moet ik er wel bij. Dat is de gradatie. Maar dan kunnen we het zo meteen nog even verder over hebben. Oké, prima. Je mag wel eerder transparant zijn, dat hoor ik. Nou ja, ik denk eerlijk gezegd dat je daar helemaal niet transparant over moet zijn. Omdat op het moment dat je dit publiceert en een crimineel weet wat voor algoritme je gebruikt en wat voor data je hebt gebruikt. Kijk, daar ga je. Dan kan hij gewoon precies hetzelfde doen en het omgekeerde gebruiken om te voorkomen dat hij gepakt wordt. Ja. Dat lijkt me bijzonder onverstandig. Ja, juridisch het is niet slim gezien, om ze publiek te maken. Juridisch gezien dien je wel de logica in grote lijnen achter algoritmen te publiceren. De logica in grote lijnen? Ja. Nou, die kunnen we wel hebben. Maar daar kun je natuurlijk ook weer eindeloos over discussiëren wat dat dan inhoudt. Maar dat is wel een beetje de juridische, het juridische criterium. Ja. Oké. Je hoeft niet ieder detail te publiceren, maar je moet er wel zoveel mogelijk open over zijn. Goed, voor mij lopen we een beetje tegen de klok die we hadden afgesproken. Uiterlijk 10 uur. Zijn er mensen die nog een vraag hebben? Ja, dan ben jij de laatste vanavond. Ik ben ook eens dat je inderdaad zo'n algoritme niet in het openbaar moet neerzetten. Inderdaad, dan gaat iedereen ermee aan de haal. Maar je kan wel een aantal specialisten uit verschillende gebieden die daar verstand van hebben, daar wel tot uitnodigen. Dus volgens mij is het ook niet handig om, niet iedereen snapt dat ook, maar gewoon degene die daar de juiste dingen van weet. Ik denk dat je dan best wel komt. Dus je zou het ook vertrouwelijk kunnen laten toetsen, natuurlijk, door specialisten. Misschien ook een oplossing. Goed. Toch? Vertrouwelijk door echte experts. Extern. Onafhankelijk expert. Het bloeit nog een mooie samenwerking vanavond. Vincent, hartelijk dank bij deze applaus voor je bijdrage. Ja. Degene die de avond opende heeft de hele tijd geluisterd. En we zijn eigenlijk wel nieuwsgierig. Wat neemt Fred Westerbeke mee terug naar zijn werkplek? En het overleg met al die mensen waar hij zegt, ik was in Amsterdam. Op 27 februari. Ja. In elk geval ook heel veel verwarring, merk ik. En wat je in de discussie in ieder geval heel goed merkt, is dat, dat we soms nog wel wat aan de oppervlakte blijven. En waardoor je ook niet heel goed van elkaar begrijpt soms, denk ik. Wat nou de bedoelingen zijn, wat er nou daadwerkelijk gebeurt. En dat je ook weer op basis van aannames discussies voert. Ja. Dus tegelijkertijd komen er wel een paar hele duidelijke rode lijnen komen er wat mij betreft uit. Die niet helemaal nieuw zijn, maar die in ieder geval voor mij nog wel weer de zaak weer even op scherp zetten. We zijn bezig met voor onszelf ook een kwaliteitskader te ontwikkelen waar wij onszelf ook echt toetsbaar willen maken. Want als ik één ding eigenlijk best zou willen, is dat gidsland zijn. Nederland staat zich erop voor en ik kan van al mijn collega's bij het Openbaar Ministerie spreken dat wij niks liever willen dan dat wij zorgvuldig en dat wij in overeenstemming met het recht, met grondrechten, ons werk doen. Daar staan collega's ook allemaal voor, ondanks het feit dat we ook boeven willen vangen en slachtoffers tegemoet willen treden. En willen zorgen dat we er ook voor hun zijn. En in die afweging zijn we constant aan het werk. Ik wil graag gidsland zijn. Als we in dat gidsland zijn, ook wel al die belangen een goede plek geven. En ik merk in de discussie dat die niet altijd allemaal evenwichtig op tafel komen. Daarom was het ook goed dat het nog weer even benoemd werd. En niet omdat ik dan vervolgens hoorde dat het niet zo was. Maar het werd ook niet gezegd uit zichzelf. En dat zoek ik echt. Dus dat daar een goed evenwicht is. Ik denk dat dat belangrijk is. Een tweede belangrijke is, denk ik wel, dat we echt transparant in een bepaalde vorm transparant worden over wat we doen. En daar moeten we een goede mix in weten te vinden. En ik vond die laatste suggestie vond ik ook wel heel erg mooi. Als je nou zorgt dat er een aantal mensen is die erkend kunnen toetsen, waarvan iedereen kan zeggen, als die nou met z'n allen zeggen wat ze daar aan het doen zijn, dat is niet raar. Dan kan je het om te beginnen kan je het wel afschermen, omdat je niet alles wil prijsgeven, want dan krijg je de negatieve effecten voor de opsporing. En tegelijkertijd kan je het beter toetsbaar maken. Er blijven een paar belangrijke elementen over. Hè. Die zijn ook wel genoemd. Hè. De herkomst van data en hun legitimiteit is een ongelooflijk belangrijk onderdeel
die ik ook heb zien horen langskomen, wat ons ook wel echt dwingt. De kwaliteit van die data, hij is ook genoemd door meerdere hier. De betrouwbaarheid van de gebruikte algoritme en wat zit daar nou voor achter? Nou, dat kan dan ook eventueel ook wel met zo'n toetsing. Ik denk dat het ook heel belangrijk nog is de menselijke tussenkomst. En de validatie van de uitkomsten, dat die essentieel blijft. Hij werd door meerdere ook weer genoemd. Laten we wel zorgen dat er altijd iemand is die er nog een keer naar kijkt of datgene wat eruit komt, of je dat ook echt zo wil gebruiken. Dus het is een beetje ik kan niet zeggen dat ik een heel precies app, maar het is een mix. Het is een soort mandje van dingen die ik mee terugneem. Ik in ieder geval, en ik denk ook veel van de collega's hier. Het leert me ook dat je dit soort debatten met elkaar veel vaker nog moet voeren en misschien nog wat preciezer. Ja, we gaan het altijd weer proberen beter te doen. En het was al mooi dat er hele mooie inleidingen waren. Waarvoor dank aan iedereen. Weet dat het volgende thema, 10 april, is ondermijning. Daar hebben steeds meer mensen last van, maar daar moet ook wel echt wat gaan gebeuren. En dat gaat ook over de toekomst van opsporing en vervolging. Daar bent u ook allemaal weer van harte uitgenodigd. En ik dank u allemaal voor uw bijdrage. We hebben nog een hoop te leren op dit onderwerp, maar dat is vanavond toch wel een stap gemaakt. Dus hartelijk dank en hiernaast gaan we verder. Ja.